dames en heren. Het is 19:30 geweest. Ik heb voornemens de vergadering te beginnen. Ik wil alle commissieleden hartelijk welkom heten, tevens de pers, alle mensen op de publieke tribune, medewerkers en natuurlijk de mensen thuis. En daarmee is de vergadering geopend. Punt 2, mededelingen. Die zijn er niet, zover ik weet. Punt 3, vaststelling van de agenda. Dan kijk ik even de kring rond of er nog wijzigingen aan de voorliggende agenda aangebracht moeten worden. Zo, nee. Dan gaan we verder met punt 4. Het inspreekrecht. Er hebben zich 3 partijen of mensen gemeld voor het inspreekrecht. Dat is de heer Hans ten Hoven, dat is de opsteller van de zienswijze, een van de opstellers. De heer Jeroen Prummel, een van de initiatiefnemers van het zonnepark Haasdiek. En de heer G. Wiertz namens Zon en Wind en Tegenwind N34. Ik heb afgesproken met de insprekers, 2 van de 3 heb ik gesproken en de derde die hoort het dan bij deze, dat zij voorafgaande aan punt 8 5 minuten spreektijd krijgen om over dit punt te spreken. Zover punt 4, dan kom ik bij punt 5, vragenuurtje. Hebben zich 2 partijen voor gemeld. Dat is van de PvdA, mevrouw Jaspersen, en van het CDA, mevrouw Katerberg. En ik wil mevrouw Jaspersen verzoeken haar vragen te stellen. Dank u wel, voorzitter. Uit contacten met inwoners uit onze gemeente begrijpen wij dat permanente bewoners van een recreatiewoning, ook als zij hier legaal wonen, niet beschikken over een milieupas. Ten behoeve van afvoer van afval naar de milieustraten. Bent u het met ons eens dat dit een ongewenste situatie is die tot waarneembaar ongewenst gedrag leidt, zoals het dumpen van tuinafval achter het park Zuiderveld? Dan geef ik de heer Huizing het woord voor de beantwoording. Nou, voorzitter, wat mij betreft geen ongewenste situatie. Dit is namelijk een voortzetting van het beleid. En dat heeft ermee te maken dat inwoners of bewoners van een recreatiepark, of zij daar nou permanent verblijven of tijdelijk verblijven, zij vallen niet onder de huishoudelijke afvalstofplicht. En we hebben het in Nederland zo verdeeld dat alles wat echt huishoudelijk afval is, dat valt onder de gemeente, is onze gemeentelijke verantwoordelijkheid ook. Hebben we ook de plicht om dat in te zamelen en daar mogen wij een afvalstofheffing voor aan inwoners in de plaats vragen. En aan de andere kant hebben we de restcategorie en dat is bedrijfsafval. En die moeten zelf voor de afvalverwijdering zorgen. Dat betekent dus dat recreatieparken die allemaal als inrichting worden gezien, ook als daar permanente gedoogtoestemmingen zijn op enkele percelen daar, dan blijft het alsnog bedrijfsafval. En dat betekent niet alleen dat wij daar het afval niet ophalen, maar ook niet eens mogen ophalen, want het is geen huishoudelijk afval. En de toegang tot de milieustraat is ook alleen voorbehouden aan onze inwoners. U weet, daar hebben wij afgelopen jaar nog een verscherping, of eerder dit jaar zelfs een verscherping in aangebracht. Omdat het sterke vermoeden was dat daar ook anderen dan inwoners hun afval storten. En ja, u weet, dat betaalt dan iedere inwoner van onze gemeente aan mee aan afval waar we niet voor verantwoordelijk zijn. Dus vandaar dat wij ook deze boodschap richting de recreatiepark hebben gegeven. U betaalt geen afvalstofheffing. Die kunt u ook niet betalen omdat u geen huishouder bent. En u heeft dus ook geen toegang tot de milieustraat. Voor restafval hebben veel parken al een contract afgesloten met een inzamelaar. Dat kan ook voor de andere afvalstromen. En dat is dus de manier waarop iedereen op een recreatiepark van zijn huishoudelijk afval moet afkomen. En het tweede deel van uw vraag was nog van dat het tot ongewenste situaties leidt. Ja, volgens mij is iedere storting van afval is sowieso een ongewenste situatie. En dat is gedrag. En, laat ik maar gewoon zeggen, ik vind asociaal gedrag als je afval niet op een daarvoor bestemde plaats achterlaat.
En volgens mij kun je dan ook met geen enkele manier verwijzen naar het niet toegang hebben tot een milieustraat. Dat is gewoon je eigen verantwoordelijkheid dat jij dat gedrag vertoont. En volgens mij, ieder verband wat er is, ik zie hem niet. Volgens mij moet je daar gewoon netjes vanaf. Dat kan ook. Ook voor bedrijfsafval zijn er gewoon keurige plekken waar je daarmee kwijt kunt. Goed, dank voor uw uitgebreide beantwoording, mevrouw Jaspersen. Dus u zegt eigenlijk dat het de verantwoordelijkheid is van de vakantieparken. Stel dat deze dat niet doen, want ik ken een paar vakantieparken waar dit dus niet gebeurt, waar je niet zo'n inzamelpunt hebt. Wat kan je dan nog? Ja, het hangt natuurlijk af van de organisatiegraad van het park zelf. Maar volgens mij kun je met een particuliere inzamelaar sowieso contact opnemen. En ik neem aan dat die mensen ook in die situatie de afgelopen jaren wel op een bepaalde manier van hun afval nog zijn afgekomen. En dat zal dan volgens mij in bijna alle gevallen zo zijn dat dat al gebeurde met een rolcontainer. Alleen niet met containers voor PMD en voor groen. Dank u wel. Voldoende, mevrouw Jaspersen. Ja. Dan de volgende die zich gemeld heeft voor het vraaguurtje namens het CDA, mevrouw Katenberg, die geef ik het woord hierbij. Dank u, voorzitter. Helemaal oud kunnen gebruikers gaan. Door lachgas. Een volger van onze fractie heeft vorige week een symposium bijgewoond en is geschrokken door de informatiefilm voor professionals die daar getoond werd. Een film van het Trimbos Instituut. De CDA-fractie maakt zich zorgen over het gebruik van lachgas dat door jongeren als onschuldig wordt ervaren. Het is nodig om op gemeenteniveau beleid te hebben. Op hetzelfde symposium werden de gemeenten Arnhem en Amsterdam genoemd als voorbeeld. Daar is lachgas nu opgenomen in de APV en wordt het expliciet vermeld in ventvergunningen en vergunningsvoorwaarden voor evenementen. Vorige week was in het nieuws dat de gemeente Assen werkt aan beleid en een verbod. Wat gebeurt er op dit gebied in Coevorden? En is er overleg met de ons omringende gemeente en is dat mogelijk? En dank u wel. Ik wil voor de beantwoording het woord geven aan meneer Bouwmeester. Ja, dank u wel. Voorzitter, wat mevrouw Katerberg beschrijft is denk ik terecht wel het schokkende beeld wat gebruik van lachgas veroorzaakt. Echt, u begon ermee helemaal oud kunnen gaan en des te onbegrijpelijker is het dat ook deelnemers in het verkeer, hè, bijvoorbeeld terwijl ze dat doen, menen dat het verantwoord is om lachgas te gebruiken. Dus die gevaren worden denk ik ernstig onderschat en het is dus ook terecht dat daar aandacht voor is. Zoals in de door u genoemde gemeente. Ik was toevallig op Koninginnedag in Amsterdam en je glijdt af en toe, je rolt bijna weg over de cilindertjes lachgas op sommige plekken. Het is echt een ongelofelijke hoeveelheid die daar kennelijk rondgaat. Dus dan begrijp je zeker de urgentie van het voeren van beleid. Laat ik beginnen met te stellen dat hier niet het beeld is dat dit soort taferelen hier zich al voordoen. Doet niks af echter aan de schadelijkheid van de stof en van de effecten. U weet wellicht dat we bezig zijn een nieuw evenementenbeleid te ontwikkelen. En dat zou dus ook het moment zijn om aandacht te besteden aan de mogelijkheden om lachgas, hetzij te verkopen wat je niet wilt. Maar ook, je wil ook niet dat mensen lachgaspatronen meenemen en gebruiken. En dat kun je dus regelen in een evenementenbeleid. U vroeg naar beleid en ook handhaving. Dus beleid kan. Je kunt ook in de APV-wijziging zorgen dat een duidelijke definitie van wat onder venten wordt verstaan. Dat is namelijk de vorm waarin veel verkoop van lachgas zich afspeelt. Vanuit een bronfiets, vanuit een karretje of zelfs met een grote gaspatroon achter ergens. Waarin gewoon met die grote fles allerlei ballonnetjes worden gevuld. Dat kunnen we met een APV-wijziging opnemen. En dan zouden we dat zelfs zo kunnen doen dat we bepaalde gebieden of bepaalde perioden, bepaalde dagen, bepaalde tijden specifiek kunnen aanwijzen waarin je zegt hier vinden we dat niet toegestaan, omdat we hier denken dat het risico zodanig groot is dat je dat zou moeten willen voorkomen.
laatste element, voorzitter, was de vraag naar samenwerking. Wij kennen als het gaat om evenementenbeleid reeds een nauwe afstemming met het beleid, in ieder geval in Emmen en Borgerdoorn. Het ligt voor de hand om dat ook hier te doen. Maar zoals gezegd, evenementenbeleid herziening is in voorbereiding, dus ook die afstemming daarvoor zal plaatsvinden. Dank voor uw beantwoording. Voldoende beantwoord, mevrouw Katerberg. Goed, dank u wel. Dan gaan we verder met het volgende punt. Sorry, ik heb u niet gekeken. Ik keek alleen naar mevrouw Katerberg, maar u heeft gelijk. Stelt u de vraag alsnog. Bedankt, voorzitter. Ik hoor zeggen zou kunnen en wordt voorbereid. Zijn er concreet data waar u zich op richt momenteel? De ambitie is om het nieuwe evenementenbeleid vastgesteld te hebben hier in de gemeenteraad. Op het moment dat het nieuwe seizoen evenementen zeg maar begint. Dus dat is, we gebruiken daar de wintermaanden voor, zoals u daaruit kunt afleiden. En mijn voornemen is om met de eerstvolgende APV-herziening niet alleen een aantal technische punten mee te nemen, maar ook de reeds lang geanticipeerde afweging over een exploitatievergunningsstelsel in de stad. Dat is een wat ingewikkeld onderwerp, dus daar kan ik iets minder zekerheid iets zeggen over een termijn. Maar ook dat zal heel goed naast elkaar kunnen bestaan. En het zou dus ook wenselijk zijn om dat ongeveer simultaan in de baan te brengen. Voldoende, meneer Juffer. Okay. Dan gaan we nu alsnog met agendapunt 6 verder. En dat is het raadsvoorstel afdoening ingekomen stukken. Ik zal de brieven per punt bij langs gaan en als u een opmerking heeft, dan meldt u zich wel. We beginnen met 6A1. Betreft regio reactivering, spoorverbinding, personenvervoer en MQ voor de Rijnen. Iemand die daar? Ja, meneer Mulder. Ja, dank u voorzitter. De briefstand van zaken is mij helder. Dank u voor het informeren. Het is een goed project voor de verbetering van de bereikbaarheid van en naar Koevorden per openbaar vervoer. Echter, de position paper die schept bij mij wat verwarring. Dit betreft zowel het kaartje als de tekst. Zo staat in het kaartje 2024 als uitvoering en de tekst wordt 2025 genoemd. In het kaartje en de tekst is mij niet helemaal duidelijk om welk traject het gaat. Een kaartje is bijvoorbeeld het traject Emmen-Nooienhuis gekleurd, terwijl het volgens mij gaat om een traject Koevorden-Nooienhuis, waar echt personenvervoer al moet komen. Zou u kunnen toelichten waar het exact om gaat en eventueel het document als nodig corrigeren? Heer Bouwmeester. Ja, en dat is eigenlijk niet omdat ik zozeer de portefeuillehouder spoorverbindingen ben, want we hebben een wethouder verkeer en vervoer, maar wel omdat het in deze fase nog vooral gaat om het grensoverschrijdende afstemmen van de initiatieven die moeten leiden tot deze verbinding die we eigenlijk, om het nog ingewikkelder te maken, meneer Mulder, de verbinding Rijnen-Emmen noemen. En dat is een traject wat u helemaal niet als zodanig eenduidig ziet weergegeven op de positions paper. Ik denk dat u terecht een punt heeft dat er nog wat vager wordt gesproken over de definitieve termijn. Dat is omdat er ook niet anders dan in deze vage termen over gesproken kan worden. Maar het was natuurlijk wel duidelijker geweest dat we dan zeg maar voor de veiligheid 2025 hadden gehad. Maar hier klinkt toch wellicht de ambitie in door om het toch nog in 2024 te doen, gestalte te doen krijgen. Maar dat wordt wel een hele klus. Dat is zeker ook het geval. U heeft ook gelijk als het gaat om de constatering dat het feitelijke werk zich zou moeten bevinden tussen Nooienhuis en Koevorden. Dat is niet het ontbrekende treintracé, want u weet, daar loopt reeds een goederenspoorverbinding. En het gaat natuurlijk om die inzetbaar te maken voor het vervoer van personen over de rails. Dat kan natuurlijk reeds op het gebied tussen Koevorden en Emmen. Waar het nog wel over gaat is een aantal technische kwesties die te maken hebben met het feit dat er treinen rechtstreeks vanuit Rijnen helemaal naar Emmen zouden moeten kunnen komen. En dat maakt misschien wel de ambivalentie in de kleuren van het kaartje of het trajectaanduiding wel
wel verklaarbaar. Maar het moet volstrekt helder zijn. En ik denk dat het goed is dat we nog eens even naar dat position paper kijken als het gaat om de eenduidigheid. Dat inderdaad onze energie zich richt op het beschikbaar krijgen voor het doortrekken van die personenvervoersmogelijkheid vanaf Neuenhaus, zoals dat nu reeds is, tot aan Coevorden. En daarmee is de totale verbinding eigenlijk voorzien of beschikbaar voor de twee modaliteiten, goederenvervoer, overrails en personenvervoer. Uitgebreid antwoord, voldoende. Dank u wel. Verder geen... Ja, meneer Stoker. Voorzitter, dank u wel. Een vraag die wat mij betreft wat meer met duiding te maken heeft. Op 25 november is er een motie in de Tweede Kamer aangenomen die zich heeft uitgesproken over de totstandkoming van een onderzoek rond de Neder-Saxenlijn. En zo en passant wordt ook nog genoemd, en dan ga ik hem toch even voorlezen. Verzoekt de regering samen met de betrokken provincies een haalbaarheidsonderzoek te doen naar het realiseren van de Neder-Saxenlijn en hierin de aansluiting van goederen en personenvervoer op de Benthamer-Eisenbaan mee te nemen. Mijn vraag voor duiding is de volgende. Ik dacht dat er al breed draagvlak was. Het lijkt nu even alsof het en passant wordt meegenomen, of de Neder-Saxenlijn zeg maar de hogere prioriteit heeft van de indieners van de motie. Ik ben wat in verwarring en ik zou graag willen weten hoe het college tegen deze motie aankijkt. Meneer Bouwmeester. Ja, ook hier zou ik kunnen zeggen, er zijn meerdere portefeuilles bij dit onderwerp betrokken. Maar laat ik de lijn maar doortrekken. Het is een onderwerp wat ook zeker in het college collectief vaker aan de orde is geweest. En het is goed om daar geen misverstanden over te laten bestaan. Het meest nabije perspectief, het meest concrete activiteit, het meest concrete handelingskader ook voor ons college is waar het zojuist over ging. We constateren dat er een politieke ambitie is uitgesproken middels de motie over een veel groter concept, namelijk de Neder-Saxenlijn. Daar oriënteren we ons natuurlijk wel op, vanzelfsprekend, om te kijken hoe die discussie daarover dan gaat. We hebben daar ook ingebracht, ik was daar zelf niet, maar een van de andere collegeleden, die heeft ingebracht dat we natuurlijk ook in ons bestuursprogramma een passage hebben staan over het feit dat we natuurlijk ons realiseren dat de kwetsbaarheden in het noordelijke treinverkeersnet bestaan. De reden waarom wij het wenselijk achten om ook een verkenning te doen naar de mogelijke de toegevoegde waarde van een verbinding tussen Coevorden en Hogeveen. Kortom, erbij blijven als het gaat om de Neder-Saxenlijn. Als uitgangspunt blijven hanteren dat de eerste bouwsteen wat ons betreft is het doen realiseren van die Regiopa-lijn, het initiatief vanuit de Bentheimer-Eisenbaan. Van daaruit ook in het besef dat een discussie en zeker een conclusie over de Neder-Saxenlijn ons nog vele jaren verder brengt dan 2024-2025. Juist ook strikt vast te houden aan die volgorde. Maar we hebben natuurlijk ook, zo reëel moeten we ook zijn, voor de rest van Drenthe en zeker voor Groningen, belang bij dat men zich ook realiseert dat dit wel inderdaad die eerste bouwsteen is. En er is ook geen misverstand over, heb ik me laten vertellen. Dat ook onder de partners die zich verzamelen achter die Neder-Saxenlijn, dreigde bijna nog weer een heel ander onderwerp langs te komen. Dat we met elkaar ook wel stilstaan bij de wenselijkheid van een verbetering van de modaliteit spoor in dit gebied. Dus het is ook niet zo dat we ons verzetten tegen zo'n Neder-Saxenlijn. Dank u wel. Voldoende. Niemand meer over 6A1. Dan gaan we verder. 6A2. Motie blijvenslening, verzilveringslening. Ja, meneer Dorgelo. Dank u wel, voorzitter. De brief is een reactie op de motie van 6 november, waarin gevraagd is om onderzoek te doen naar de mogelijkheden van de blijvenslening en de verzilverlening. Het gaat eigenlijk erom dat we zien dat inwoners de mogelijkheid hebben om de overwaarde van het huis te benutten. In de brief wordt aangegeven dat de markt een aantal oplossingen daarvoor biedt. En dat er niet zoveel vraag naar is. Wat je ziet is dat de markt inderdaad wat mogelijkheden biedt. Alleen wel onder redelijk strakke voorwaarden en condities. Daarnaast, er wordt niet veel nog gevraagd. Maar het is ook pas iets wat sinds de laatste jaren, sinds 2018 eigenlijk, beschikbaar is. Een aantal andere gemeentes biedt het inmiddels al wel aan. Wij vinden het ook wel erg belangrijk dat iedereen
zoveel mogelijk hiervoor in aanmerking komt. En we zien toch wel wat verschillen in wat de marktpartijen als eisen stellen en de SVN als eisen stelt. Ook de Consumentenbond geeft ook aan dat de SVN een goede propositie heeft. Dus we willen graag deze brief, het verzoek doen om deze brief op de volgende commissievergadering als bespreekpunt in te brengen. Dank u wel. Goed, daar mag ik op reageren. We zullen het voorleggen in de agendacommissie en waarschijnlijk wordt die wel geagendeerd dan voor de volgende vergadering. Verder nog niemand meer over 6A2. 6A3. Ja, meneer Oudeboom. Ja, voorzitter, dank u wel. We hebben de brief gelezen en als VVD-fractie zijn we enorm geschrokken over het vanggebeuren en PMD. Het schijnt behoorlijk weinig op te leveren, in ieder geval geen milieuwinst. We zijn enorm nieuwsgierig hoe het bij ons in de gemeente is, met die cijfers. De cijfers in deze brief staan namelijk niet op zich. NRC heeft er een heel stuk over ingestaan. VNG-magazine hebben we ongetwijfeld allemaal gelezen, stond het in. En ook het tv-programma De Monitor heeft er aandacht aan besteed. Dus ik zou van de wethouder graag willen weten wat de cijfers bij ons zijn en of er eventueel mogelijkheid is voor een themabijeenkomst met actuele cijfers. De heer Huizing voor de beantwoording. Ja, de actuele cijfers, dat zult u begrijpen, heb ik niet paraat op dit moment. Maar daar kan ik uiteraard voor zorgen dat die komen. Een themabijeenkomst, u gaat daar uiteraard zelf over, maar volgens mij hebben we in ieder geval de toezegging nog staan dat we ook met elkaar de mogelijkheden voor tariefdifferentiatie of een andere vorm van beprijzing van afval hebben we staan. Gewoon echt in verkennende fase van wat zijn die mogelijkheden. Ik denk dat dat misschien een goede gelegenheid is om dan ook wat nader in te gaan zoomen op dit onderwerp. Zomaar een voorstel van mijn kant. Dat lijkt me praktischer dan ook gelet op de volle agenda die uw raad al heeft als het gaat om themabijeenkomsten, daar nog een aparte voor in te voegen. Kunt u ze daarin vinden, meneer Oudeboom? Ik kan het er sowieso in vinden, maar ik zou wel een aanvullende vraag willen. Vragen. Wanneer? Welke termijn? De toezegging die ik volgens mij in de vorige vergadering heb gedaan was dat dat in het eerste kwartaal zou plaatsvinden. Van 2020 hebben we dat maar over. Uiteraard. Goed. Naar tevredenheid, meneer Oudeboom. Ik kijk nog even rond. Meneer Nijmeijer. Dank u, voorzitter. Nou, ons heeft het onderwerp ook bezig gehouden. En ik kan meegaan in een themaavond, want dit onderwerp kan je zat een avond mee vullen. Maar ik had nog een andere vraag. In die brief wordt gesproken over een raamovereenkomst verpakkingen uit 2015. Voldoet die overeenkomst nog wel en biedt die overeenkomst ook mogelijkheden om aan de voorzijde van de keten iets te doen, want wat niet erin inkomt, hoef je ook niet in te zamelen. Meneer Huizing. Ja, dat is nou juist ook de achtergrond van de huidige regeling. Die was ooit bedoeld om ervoor te zorgen dat, of om producenten erop te wijzen, dat zij gewoon een verantwoordelijkheid hebben. En die verantwoordelijkheid die betreft in ieder geval het verpakkingsafval wat zij geproduceerd hebben, wat zij om hun producten hebben gedaan, om dat weer in te zamelen en te verwerken. Maar die verantwoordelijkheid die kun je natuurlijk, denk ik, het allerbeste invullen als je dat doet door te zorgen dat er minder afval is. En je ziet wel dat daar stappen worden gezet, stapjes worden gezet op dat punt, maar volgens mij nog lang niet voldoende. En waar we als, nou niet alle gezamenlijke gemeenten, maar heel veel gemeenten inmiddels mee bezig zijn, is om te gaan kijken of we de verantwoordelijkheden, want daar zijn af en toe nog wat onduidelijkheden over wie nou precies waarover gaat, of we dat in een nieuwe overeenkomst gewoon veel helderder kunnen neerleggen. Zodat echt die verantwoordelijkheid en de sturing ook komt te liggen bij degene die daar het meeste invloed op heeft. En dat is de verpakkingsindustrie. Dank u wel. Voldoende beantwoord. Niemand? Ook voldoende beantwoord. Dan gaan we naar het volgende punt. Les kijken, of meneer Hoedemaker, kijk over het hoofd, sorry. Ga je gang.
Dank u wel, voorzitter. Ja, als een VVD'er gaat praten over publieke belangen en het perverse handelen van private organisaties, dan word ik altijd wakker. We hebben het hier over een voorstel van de VNG om de fabrikanten te laten betalen voor de inzameling van het plastic afval. En ik denk dat dat een hele goede zaak is. Ik vraag me alleen af wat de rol is van Mark Rijn hierin. Want daaraan wordt door meneer Bellaert in deze brief gerefereerd. Duizing. Nou, dat lijkt me heel logisch dat u die vraag ook heeft. U kent Mark Rijn als raadsleden, omdat dat een samenwerking is van de Drentse gemeente op afvalgebied. Dat was ook sterk gekoppeld aan AREA, is dat inmiddels niet meer. En in Mark Rijn verband is een gezamenlijke brief opgesteld waaraan de schrijver van deze brief refereert. Voor de rest is daar volgens mij geen enkele rol voor Mark Rijn weggelegd. Behalve dat wij daar als Drentse gemeente in zijn verzameld. En dat wij gezamenlijk dus naar eigenlijk dit punt wat de VNG aangeeft, dat we dat ondersteunen. En dat is de rol van Mark Rijn. Dank u wel. Dus dit was gewoon een manier om de brief bij ons onder de aandacht te brengen en meer niet. Mark Rijn heeft hier geen bijzondere rol in. Volgens mij is Mark Rijn, of de gemeente in Mark Rijn-verband zijn een van de partijen die dit punt onder de aandacht hebben gebracht bij de VNG. Maar dat waren er gelukkig heel veel meer. En dat heeft uiteindelijk geresulteerd in de motie. En, ja, ik kan alleen maar raden wat precies de motieven van de briefschrijver waren. Maar ik denk dat iedereen gelegen is dat Mark Rijn een van de partijen was die dit op de agenda heeft gezet. Dank u wel. Voldoende neem ik aan. Niemand meer. We gaan naar brief 6A4. Brief van de fractie Durf uit Katwijk in zaken klimaatakkoord. Niemand. 6A5. Motie van de gemeente Duiven in zaken trap op en trap af. Niemand. 6A6. Motie van de gemeente Reden. Hetzelfde onderwerp. Ook niemand, neem ik aan. Motie van de gemeente Westerkwartier in zaken gemeentefonds handelt ook over hetzelfde onderwerp. Niemand, denk ik. 6A8, herfstbrief van de Nederlandse Vereniging voor Raadsleden. Kennis van genomen, niemand. 6B1, de brief van Solar Proactief in zaken Zonnepark Haarsdiek. Ik stel voor dat we deze brieven meenemen bij agenda punt 8. Daar worden ze ook allemaal in de bijlagen meegenomen, dus dan kunnen we ze bespreken als dat nodig is. Dan 6B2, een geanonimiseerde brief, WOP-verzoek. Iemand nog daarover? Ja, meneer Oudeboom. Ja, voorzitter, dank u wel. Als wij voldoen aan dit verzoek, dan zou ik zelf graag verzoeken om de raad ook mee te nemen erin. Meneer Huizing. Dat lijkt mij geen probleem. Volgens mij is dit verzoek niet zo heel erg omvangrijk. Daar zat mijn aanstelling in, omdat ik weet dat we een eerder WOP-verzoek hebben gehad. En dat ging uit mijn hoofd om 4000 pagina's. Dat ga ik uw raad niet aandoen. Volgens mij is dit een veel beperkter verzoek en kunt u uiteraard een afschrift krijgen. Goed, die toezegging heeft u dat u inzage erin heeft. Sorry, mevrouw Katerberg. Er komen inmiddels al meer mailtjes binnen met hetzelfde WAP-verzoek. Kunnen we er dan gewoon van uitgaan dat die mensen ook dezelfde informatie krijgen en dat wij daar verder niet op hoeven te reageren? Ja, het staat u altijd vrij natuurlijk om te reageren, maar iedere indiener van de WAP-verzoek die krijgt dan gewoon zelf een antwoord op. Ja. Dank u wel. Ik zie geen vingers meer, dan gaan we verder met punt 7. Het voorstel van het college van burgemeester en wethouders in zaken van het verlengen van de termijn VGRP 2015-2019. Het voorstel is de looptijd van het huidige GRP 2015-2019 met een jaar te verlengen. Iemand die daarover het woord wenst? Niemand?
Dan neem ik aan dat u in kunt stemmen ook dat het een hamerstuk is op de volgende vergadering, raadsvergadering. En dan komen we aan punt 8. Punt 8 hadden we zoals eerder gemeld een aantal insprekers. En ik zal ze noemen in volgorde zoals ik eerst gedaan heb. En dat is de heer Hans ten Hoven. Die vraag ik om als eerste gebruik te maken van zijn recht om in te spreken op deze vergadering. U mag hier komen. En u heeft 5 minuten spreektijd. Heeft u al eerder te horen gekregen. Ik ben heel streng. Mag een slok water nemen. Neem gerust alle tijd, want het is nog lang geen 12 uur. Dank u wel, voorzitter. Dames en heren. Gezien de beperkte spreektijd zijn we genoodzaakt ons tot hoofdlijnen te beperken. In onze zienswijze aan u hebben we onze bezwaren voor en tegen uitgebreid uiteengezet. Allereerst willen we de rol van de gemeente Coevorde in deze belichten. De gevolgde procedure van de gemeente Coevorde voor het realiseren van de zonneakker is vanaf het begin onder de maat en onvoldoende transparant geweest en verdient dan ook niet de schoonheidsprijs. Voor het verlenen van de omgevingsvergunning had de gemeente de bewoners van de plannen van de aanvraag voor deze omgevingsvergunning via dorpsbelangen of via de media als plaatselijke krant, sleenweb.nl, van dit voornemen en de consequenties ervan op de hoogte dienen te stellen. Niet via overheid.nl of het gemeenteblad, zoals dat nu is gebeurd. Omdat de meeste bewoners van Sleen hier niet naar kijken en hiervan ook vrijwel geen notie hebben. Dit had moeten gebeuren om draagvlak en participatie van de bewoners in deze te waarborgen. Nu werden de bewoners met voldoende feiten overvallen. De bewoners van Sleen werden zich pas bewust van de plannen toen ze een uitnodiging ontvingen voor een informatieavond op 26 april 2017. Nadat de omgevingsvergunning was verleend op 16 maart 2017 voor het realiseren van een zonneakker voor de duur van 10 jaar. Tussen de aanvraag en het verlenen van de omgevingsvergunning zitten slechts 9 werkdagen. Van een goede afweging kan in deze dan ook totaal geen sprake zijn geweest, maar heeft wel de nodige vergaande consequenties tot gevolg. Gesteld wordt dat de omgevingsvergunning slechts een tijdelijke vergunning is voor het verkrijgen van de SDE-subsidie. Dit staat echter niet als zodanig vermeld in de verleende omgevingsvergunning. Toen de omgevingsvergunning was verleend, hebben de initiatiefnemers nadere uitwerking van de plannen uitgevoerd, met de nodige financiële consequenties, en wel geheel op eigen risico. De SDE-subsidie was toen namelijk nog niet verleend. De door de initiatiefnemers gemaakte kosten mogen en kunnen dan ook geen reden zijn om nu te stellen dat nu er al wat nodige door de initiatiefnemers is geïnvesteerd en het niet anders kan dan de plannen goed te keuren. De procedure moest voor de bewoners eigenlijk nog beginnen, maar deze werden nu, zoals gezegd, voor een voldongen feit gesteld. Op basis van de verleende omgevingsvergunning kunnen de initiatiefnemers nu in feite al het zonnepark voor de periode van 10 jaar zonder bezwaar aanleggen, zonder dat onderzoek is gedaan over draagvlak bij de bewoners en de participatiemogelijkheden en de landschappelijke consequenties ervan. Dit had de gemeente in haar besluitvorming in deze zich te degen moeten realiseren. Als hierover tussen betrokkenen helder was gecommuniceerd, had de planvorming er geheel anders uitgezien en hadden alternatieve locaties kunnen worden bekeken. In de besluitvorming is het plan door de gemeente getoetst aan de structuurvisie Coevorde 2013-2023. We leven nu bijna in 2020 en de vraag is dan ook of genoemde structuurvisie nog relevant is, gezien de snelle ontwikkelingen van onder andere zonneparken in de laatste jaren. Het beleid dient volgens ons, gezien de snelle ontwikkelingen op dit gebied, zorgvuldig te worden bepaald. Voortschrijdend inzicht wordt dan ook van de bestuurders en raadsleden bij de besluitvorming in deze tenminste verwacht. Toetsing aan de door de gemeente Coevorde in 2018 vastgestelde beleidsregels, zonneparken gemeente Coevorde, is in deze van groot belang. De huidige plannen voldoen hier niet aan, zoals nader aangegeven in onze zienswijze. De gemeente heeft de ambitie en doelstelling om in 2040 energie-neutraal te zijn. Van deze doelstelling is reeds 85% gerealiseerd. We hebben dus nog 20 jaar om het overgedeel te realiseren. Dit geeft alle ruimte om zorgvuldig af te wegen hoe dit duurzaam en in overleg en met draagvlak van de bewoners van de gemeente gerealiseerd kan worden, mede gezien de reacties uit het dorp die uitermate kritisch zijn. Het landschappelijk aanzien van het dorp binnen de gemeente Coevorde dient te worden beschermd tegen storende en ontzienende objecten
als onder andere zonneakkers. Vooral als er goede alternatieven te vinden zijn. Stichting Het Drentse Landschap laat in dit verband ook kritische geluiden horen. Het realiseren van het zonnepark op de huidige locatie zal een storende en ontzienende inbreuk hebben op het landschappelijke aanzien van het prachtige Brinkdorp Sleen. En een behoorlijke impact hebben op de woon- en leefomstandigheden van de aangrenzende bewoners voor de komende 25 jaar. Een en ander zal ook precedentwerking scheppen voor komende door de gemeente te nemen besluiten voor vergelijkbare projecten. Als dit plan wordt toegestaan, kan een dergelijk plan bij andere dorpen moeilijk worden geweigerd. En is het hek van de dam. Aantasting en versnippering van het prachtige landschap in de gemeente Coevorden zal het gevolg zijn. Wij denken dat niet alleen voor de partij Belangen Buitengebied Coevorden hier een belangrijke taak ligt, maar voor alle partijen. We zijn niet tegen zonneparken, maar we pleiten wel voor een zorgvuldige afweging in deze. Waarbij de standpunten van alle partijen worden gerespecteerd en door de gemeente bij een dergelijke procedure naar de bewoners toe transparant wordt gehandeld en overlegd. Transparant overleg en besluitvorming vormen een belangrijk onderdeel in deze. Te meer daarin het nodige alternatieve locaties zijn. Pas het binnen de plankaart van de provincie. Bijvoorbeeld locatie Deutlanden en locatie waterzuivering Sleen. Ook de afstand ten opzichte van de centrale in Veenoord dient te worden meegenomen in de besluitvorming. Een kabel van 11 kilometer of een kabel van 3 kilometer lengte maakt een verschil van €800.000. Een fout besluit kan fatale gevolgen hebben voor de landschappelijke aspecten in de gehele gemeente Coevorden en zal moeilijk meer terug te draaien zijn. Het is dan ook beter ten halve gekeerd dan ten hele gedwaald. De door de initiatiefnemers gedane financiële toezeggingen en voorgestelde aanpassingen in het plan zijn voor ons geen aanleiding onze standpunten te herzien. We moeten ons niet laten verleiden door een soort Sinterklaas cadeautjes. Daar is de cultuurwaarde van het landschap in de gehele gemeente te waardevol voor. We hopen dat u zich bij het nemen van uw besluit hier goed van bewust bent. Wij verzoeken u dan ook met klem om, gezien de onjuiste en ondermaats gevoerde procedure door de gemeente in deze, het belang van de bewoners van Sleen en de verstrekkende gevolgen voor de gemeente ten aanzien van de landschappelijke aspecten in de komende 25 jaar niet in te stemmen met het vaststellen van het bestemmingsplan Zonneakker Haasdiek te Sleen. Helaas moet ik het hierbij, gezien het toegestaan, bijlaten. Dank u. Dank u wel. U heeft één minuutje cadeau gekregen van met uw tempo wat erin aan het zitten. Als u wilt nog even wilt blijven staan, meneer Ten Hoven, want ik wil even de commissieleden de gelegenheid stellen, als er vragen zijn, dat die aan kunnen stellen. Dus ik kijk even rond. Ja, naar de hele rij gaan we rond. Meneer Stoker. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik heb een vraag. U doet namelijk een uitspraak wanneer u zegt, is genoemde structuurvisie nog relevant? Nou, daar heeft u vast ideeën over en ik ben wel benieuwd waarom u vindt dat die niet meer relevant is. Ik vind, zeg maar, voor 2013 is die vastgesteld, neem ik aan. We zijn even nu bijna in 2020. En daarnaast de ontwikkelingen met zonneparken en windmolenparken is zo gigantisch snel gegaan dat ik me afvraag of de structuurplan nog, zeg maar, in deze van toepassing is. Dank u wel. Ik kijk erin, mevrouw Katenberg. Ja, dank u. We hebben een brief van de initiatiefnemer aan de Raad. En in die brief staat dat de belanghebbenden, dus uw groep, hebben aangegeven nog contact op te zullen nemen met de RVO. Dit met de vraag of de subsidie binnen de subsidieperiode verplaatst kan worden naar een andere locatie. En daarop is door de initiatiefnemer niets meer vernomen. Hoe staat het met deze ontwikkeling? De heer Loetweg heeft contact gehad met... Dit kan alleen maar door de initiatiefnemer zelf worden ingediend. Dat is wat men bij meldde bij het RVO. Dus de mogelijkheid is aanwezig, maar dat kunnen wij als initiatiefnemers niet doen. Dat wil zeggen, als bezwaarmakende moet ik zeggen, dat moet de initiatiefnemer doen. Maar de mogelijkheid is wel aanwezig. Dank u wel. Ik kijk even naar de andere kant en daar nog vragen. Meneer Bronkes. Dank u, eigenlijk een vraag op dit antwoord. Want dit is een, hier staat dus dat jullie daarna zouden gaan vragen, maar de initiatiefnemer heeft daar geen, ziet er geen mogelijkheden dan in het verplaatsen van het zonnepark.
Ik denk dat u dat beste even kunt vragen aan de volgende spreker. Die zal dat waarschijnlijk wel gaan toelichten. Dank u wel. Verder nog vragen? Ja, meneer Bouwers. Ja, dank u wel, voorzitter. U spreekt woorden uit ondermaats gevoerde procedure. Waar baseert u dat allemaal op? De omgevingsvergunning is aangevraagd en werd verkocht zeg maar, als een tijdelijke of een vergunning die tijdelijk zou zijn voor het verkrijgen van de SDE, zeg maar, subsidie. Alleen staat in de omgevingsvergunning, wordt daar helemaal niks van genoemd. Het is geen tijdelijke vergunning. Op basis van de omgevingsvergunning kan er nu al een zonnepark worden aangelegd voor de periode van 10 jaar. Voldoende, meneer Bouwers? Ja. Ik kijk nog even goed rond voordat ik iemand oversla. Ja, mevrouw Katenberg nog even. Ja, dank u. Is er inmiddels een reactie van initiatiefnemers op het uitgraven van het perceel? Wij kunnen ons voorstellen dat daar allerlei bedenkingen bij zijn. Inmiddels PFAS, onkosten, ontgrondingsvergunning. Maar het is nog even een puntje wat nog onduidelijk is. We hebben een gesprek onderling samen gehad met de initiatiefnemers. En daar is aan de orde gekomen van, nou ja, zou je eventueel, dat was onze vraag, zou je eventueel het plan willen aanpassen? Het was een plan van met een, zeg maar, schapen, de onderkant van de panelen op 1,70 meter tot 2,20 meter hoog. Met een beplanting van 4 tot 6 meter. Zeg, kan dat niet anders? Kunnen we niet, zeg maar, zou er gedacht kunnen worden aan een kade, een grondwal die beplant zou worden. En dan het ontgraven van, van het perceel om met de uitkomende grond een grondwal aan te leggen en die met lage beplanting te beplanten. Helaas hebben we, dat is wel, zeg maar, het plan is aangepast tot 1,50 meter. En de grondwal is niet overlegd met ons. We hebben naderhand geen zeg van, wat denken jullie hiervan? Nee, dit is het nieuwe plan, is wat zij ervan gemaakt hebben. Dank u wel. Ja. Voldoende. Niemand? Ja, meneer Hoedemaker. Maar meneer Ten Hove, wordt daarmee dus niet voldaan aan uw wens wat dat betreft? Wat betreft die inpassing? Nee, wij vinden dus, zeg maar, wat er nu gebeurt is een versnippering van goede landbouwgrond en een goede, zeg maar, het landschappelijk aanzien van het Brinkdorp Sleen. Want als wij, zeg maar, het perceel naar achteren zouden brengen, zeg maar, tegen de rioolwaterzuivering zou al een verbetering zijn. En dan nog het verlagen van de perceel, dan zouden wij daar nog minder moeite mee hebben. Nu is het gewoon een perceel, ik weet niet of er erbij was vorige keer toen. Nee, kent u die situatie? Ja, het perceel ligt midden tussen twee andere percelen. Dus je gaat de zaak versnipperen. Als we dit gaan toestaan, zeg maar, en de gemeente moet in de toekomst dergelijke projecten opnieuw gaan besluiten, dan heeft het precedentwerking. Die begrijp ik. Maar u vertelde van, wij hebben de initiatiefnemer gevraagd of die het perceel niet kon verdiepen en met de grond die vrij kwam een aardewal op kon werpen. Of de mogelijkheden waren, ja. En ja. Daarin heeft hij weliswaar, zonder dat met u te bespreken, heeft hij een voorstel gedaan om dat te doen? Ja. Ja. Oké. Okay. Maar het is voor ons niet afdoende. Dank u wel. Goed. Ik denk dat we vragenrondje aan u gehad hebben. Ik wil u verzoeken achteraan plaats te nemen aan de tafels. Want u kunt eventueel altijd betrokken worden in discussie. Oh, ik krijg nog een vraag hier achteraan. Nog even een momentje. Meneer Sop. Voorzitter, vraag nog. Is die verplaatsing, is die wel besproken met de initiatiefnemer? Die hebben we als een van de alternatieven voorgelegd. Deutlanden en onder andere verplaatsing van het park naar achter toe tegen de rioolwaterzuivering aan. Het was zo dat de heren zeiden van, ja, dan moeten we alles weer opnieuw aanvragen. We zijn bang dat we de SDE-vergunning verliezen. Dat blijkt waarschijnlijk niet het geval te zijn. Er zijn mogelijkheden. Maar we hebben het erover gehad. En ze zien het niet zitten om al die aanvragen weer opnieuw te beginnen. Is dat dan het enige motief dat ze bang zijn dat ze die SDE-plus... Dat zouden we aan de volgende spreker kunnen okay. Voorleggen, denk ik. Dat denk ik ook. Wat natuurlijk ook heel belangrijk is, is het feit dat de afstand die je nu ziet ten opzichte van de woningbouw,
is slechts 140 meter. Terwijl als je het richting de waterzuivering brengt, dan spreek je over een afstand van 400 meter. Dus dat is nogal een verschil. En dan zouden we daar ook wat minder moeite mee hebben gehad. Dank u wel voor de toelichting verder. Nou, u kunt daar plaatsnemen achteraan. Dan wil ik vragen aan de heer Permol, een van de initiatiefnemers van het Zonnepark Haasdiek, om gebruik te maken van zijn spreekrecht. U heeft, net als de voorgaande spreker, 5 minuten spreektijd. Officieel, als u het heel erg goed de best doet, mag, krijgt u misschien een minuut bij. Maar dat is dan ook het uiterste. Als u het knopje indrukt, dan kunt u beginnen met uw recht. Okay. Dank u wel, voorzitter. Goedenavond, commissie en bezoekers. Ik wil eerst even terugkomen op de laatst gestelde vragen. Het is niet toegestaan door RVO om een SDE-subsidie te verplaatsen. Puur met de reden omdat RVO handel in SDE-subsidies wil voorkomen. We hebben dat wel onderzocht. Ik denk dat het misschien wel even goed is om eerst even te noemen. Ik wil graag even terugkijken op het traject dat wij doorlopen hebben. Dat is begonnen in 2016 met vooroverleggen met de gemeente Coevorden. En dan met name het proces hoe je tot een zonneakker komt. In 2016 was natuurlijk het beginperiode van de energietransitie, dat het echt in versnelling kwam in Nederland. Nu zijn er veel meer initiatieven. Dat was een aantal jaren geleden nog wel anders. Wij hebben in 2016, heeft de gemeente ervoor gekozen om ons een tijdelijke vergunning te verlenen voor de SDE-subsidie. Puur voor het feit dat ze zeggen, wij moeten jullie toetsen op kundigheid dat jullie dat kunnen. Want als wij nu het hele traject doorlopen en het blijkt dat jullie uiteindelijk met de definitieve omgevingsvergunning niet capabel zijn om SDE-subsidie aan te vragen, dan hebben we een gigantische procedure doorlopen voor niks. Recentelijk is ook wel gebleken in Nederland dat dat op plekken gebeurt. We hebben na het verkrijgen van deze SDE-subsidie contact opgenomen, eerder geweten, met Dorpsbelangen-Sleen. Om ons initiatief onder de aandacht te gaan brengen en hebben aan Dorpsbelangen-Sleen gevraagd, hoe zien jullie dat voor je, hoe kunnen we dat op de beste manier doen. Uiteindelijk is het een informatieavond geweest. Daar hebben wij direct aangegeven dat wij met niet gebruik gaan maken van de 10-jaarsvergunning, de tijdelijke bouwvergunning. En dat we eerst een dialoog met het dorp willen op wat voor manier het project ingericht gaat worden. Belangrijk onderdeel daarvan is de landschappelijke aanpassing. Die is ook na de eerste avond direct aangepast. Op de eerste avond hebben wij geen enkel bezwaar of aanleiding daartoe ontvangen. En ook achteraf niet. Ook niet naar de nieuwsbrief die in midden juli 2017 nog een keer rondgegaan is, waar wij kenbaar wilden maken dat er aanpassingen zijn geweest. We hebben op die avond gesproken over de landschappelijke inpassing. Er was toen nog sprake van een wandelpad. Daar was geen interesse voor. En om jachtredenen van omliggende grondeigenaren en jagers hebben wij afgezien van het wandelpad. Het tweede onderdeel wat belangrijk is bij de energietransitie is participatie. Dat is natuurlijk een werkwoord, hè. Dat is geen passieve rol. We hebben daarvoor een tweede avond belegd in het café in Sleen. We hebben de Natuur- en Milieufederatie daarvoor uitgenodigd. In die tijd was dat nog een vrij neutraal orgaan om dit soort processen te begeleiden. Maar die hadden wel financiering van de provincie om opstartende energiecoöperaties van ondersteuning te voorzien om tot een project te komen. We hebben daar eigenlijk een carte blanche gegeven van u kunt een postcode-roos project beginnen, u kunt een SDE-project op een eigen aansluiting binnen ons project realiseren. Maar dan moeten natuurlijk wel een paar kattrekkers opstaan en zeggen van, nou dat gaan wij organiseren. Wij doen dit momenteel met een stuk of 4 energiecoöperaties in Nederland, waaronder Zutphen, Leeuwarden, dat is energiecoöperatie Gautum, Sunbrouck in Zuidbroek. En normaliter wordt ons het hemd van het lijf gepraat van, kunnen wij meedoen? Hoe kunnen wij meedoen? Wat betekent dit voor het dorp? En wij proberen altijd de beste oplossing voor te faciliteren. Helaas heeft toen uiteindelijk maar 1 iemand zich gemeld. Die zei, ja, dit kan ik niet alleen dragen, dit kan ik niet gaan organiseren. Maar over het algemeen, we hebben daar
over dat begintraject alleen maar positieve reacties ontvangen. Dat was in september 2018, deze aanvullende informatieavond over participatie. Daar is ook een aanvullende nieuwsbrief achteraan gegaan. Die zijn naar alle mensen verzonden die zich daarvoor hebben aangemeld. En nog even als toelichting, we hebben voor elke informatieavond 3000 flyers in het dorp laten bezorgen huis aan huis. En op Sleenweb een advertentie laten plaatsen. En door Dorpsbelang een uitnodiging laten versturen om zeker te zijn dat iedereen werd bereikt. Op 14 november, dat is zeg maar de derde informatieavond, was er een hele andere toon. Er waren toch ineens mensen die dachten van god, het is toch niet wat wij willen. Wij willen dat de energietransitie die gaande is niet zo dicht bij ons dorp komt. Dat kan natuurlijk. Maar omdat wij al een heel traject achter de rug hebben, zijn we uiteraard ook verder gegaan met de ontwikkelingen van dit project. Natuurlijk is dat een ondernemersrisico, maar wij hebben nooit signalen gehad dat reden was om dat te stoppen. We hebben na deze 14 november een paar keer contact gezocht met de bezwaarmakers om daarmee in overleg te gaan. Uiteindelijk heeft dat ongeveer 2,5 maand geleden plaatsgevonden. We hebben echt nog kunnen vragen wat zijn nou de belemmeringen. Hebben de derde keer het project aangepast. Dus van de goedgekeurde provinciale landschappelijke inpassing afgeweken, nog een keer laten herzien en toch naar een grondwal met inkleding van de grondwal toegegaan. Dat is een, als je dat aan het begin van het traject had gedaan, had provincie en gemeente nooit akkoord gegaan, puur omdat het niet zorgvuldig is. Een grondwal, een dijklichaam is iets wat je ergens anders aanbrengt. Maar om het zonnepark te verhullen, het reduceren van de bouwhoogte, wat wel technische consequenties heeft, maar wel te ondervangen is, zijn wij uiteindelijk nu tot een projectuitstraling gekomen dat als je op 140 meter iets ziet van 2 meter hoog, zeg mais in medio september, dat is hetgene wat je nu van het zonnepark zal zien in de winter en in de zomer. Het zal een groene lijn zijn vanaf ooghoogte op maaiveldhoogte. Vanaf de eerste verdieping zal dat anders zijn natuurlijk. Dat was het laatste traject geweest. We hebben toen ook nog een keer teruggegaan naar het participatievoorstel wat we hebben ingediend aan het begin. Maar dat was natuurlijk ook op uitnodiging naar een menu, simpelweg. En naar hetgene wat we op andere plekken ook doen. Van, wij kunnen van alles aanbieden, maar er moet wel iemand in actie komen. Nou, helaas is dat maar één geweest in Sleen tot nu toe. Er kunnen allerlei redenen zijn. We hebben één wel eens gehoord van ja, we hebben al voetbal, we hebben al Koninginnedag, we hebben Koningsdag, we hebben dit, we hebben dat. We zijn te druk. Wij zien een energiecoöperatie niet zo zitten. Uiteindelijk is dit zowel het participatievoorstel als het landschappelijke inpassing is voor ons hetgene wat we maximaal hier kunnen realiseren. Wij kunnen niet 11 hectare grond afgraven en dat soort zaken. En ik wil u vragen om ook te kijken naar de andere kant van de energietransitie. En dat zijn jonge generaties die zich nog steeds bij dit project kunnen gaan identificeren van we hebben groene energie naast ons dorp en een gedeelte is van ons. Dat was mijn... Dank u wel. Als u ook even wil blijven staan, want er zullen ongetwijfeld nog vragen vanuit de commissie komen die u wilt beantwoorden. En ik kijk eerst eens naar die kant. Meneer Hoedemakers. Ja, meneer Prummel, in uw een van uw eerste opmerkingen was dat de SDE-vergunning niet kunt verplaatsen, want dat zou door de overheid gezien worden als handel. Maar ik neem aan dat u dat binnen dezelfde BV of binnen uwzelfde organisatie doet. Dus u kunt toch vast en zeker diezelfde overheid wel overtuigen van het feit dat u geen handel pleegt, maar dat u gewoon op een ander plekje uwzelfde initiatief voortzet? De SDE-subsidie wordt geëikt op een perceel, op een geografische locatie. En het is absoluut niet mogelijk en ook nog niemand gelukt tot nu toe om die SDE-subsidie naar een ander perceel, dus naar een ander project, een andere projectomvang, een andere ruimtelijke ordening te verplaatsen. Zelfs niet een SDE-beschikking die gekoppeld is aan een adres. Dus stel, u heeft een SDE-beschikking op Hoofdstraat 6, dan kan deze SDE-beschikking niet naar Hoofdstraat 16 in dezelfde straat. Dat is simpelweg onmogelijk, ook hoe de SDE geregistreerd is. Hoe graag men dat ook wel zou willen, maar dat kan niet.
Dank u wel. Ik kijk aan de andere kant. Meneer Soppen. Hebt u net gezegd dat u die afgraving, dat dat gewoon echt niet tot de mogelijkheden behoort? Of dat u het gewoon niet wilt? Dat hoort niet tot de mogelijkheden. Ten eerste niet, dat is een gigantische bouwkundige ingreep. De kosten zijn te hoog om het project dan nog door te laten gaan. We hebben gekozen om het alternatief, ook in overleg met de bezwaarmakers. We hebben gezegd, wij kunnen de verlaging van de panelen en een grondlichaam uitwerken en een verdieping niet. Heeft u een vraag voor de initiatiefnemer? U mag een vraag stellen van mij. Ja, zoals ik reeds zei, ik heb gesproken met een medewerker van het RVO en die sloot de mogelijkheid van het verplaatsen niet uit. Dus dat wilde ik nog graag even kwijt hier. Oké, ik denk, het is uw woord tegen zijn woord. Ik denk niet dat we hier uitkomen, maar geef u maar een reactie als u het wilt. Dat is mij onbekend. En... Nog één reactie, dan ga ik verder kijken in de commissie. Ogenblik, minister Hoven. Dan vraag ik me af waar de grond wel van gemaakt gaat worden. Wordt die grond aangevoerd? Dat wordt een klein gedeelte van de toplaag. En de 11 hectare staat dat voldoende toe. Dus ontgraving toch van het perceel? Uitvlakking zou ik deze noemen. Daar maakt u geen grond van 1,5 meter van 8 meter breed. Kan ik me niet voorstellen. Wij willen deze technische informatie nog wel eens sturen. Ik moet hier even ingrijpen en ik ga verder met vragen uit de commissie. Meneer Hoedemakers nog een keer. Ja, zou meneer Prummel willen overwegen om het voorstel van meneer Ludwig, namelijk nog eens met de RVO in contact te treden, zou u dat willen overwegen? Eigenlijk niet, omdat wij dermate in de problemen komen, niet alleen met de beschikking die nogmaals verleend moet worden, maar ook omdat ons altijd is verteld en onze collega's dat verplaatsing niet mogelijk is. En wij dat zelf ook hebben gevraagd. Dus dat is voor ons echt onmogelijk. Duidelijk antwoord. Ik kijk even de commissie rond. Er zijn hier nog een vraag. Meneer Stoker. Ja, ik heb goed geluisterd. U heeft een opzomming gegeven, meneer Prummel, van welke acties u allemaal heeft ondernomen om de inwoners te betrekken. En toen had u het op een gegeven moment over die laatste infoavond en ik heb het woord weerstand opgeschreven, want daar was voor het eerst dat u iets van weerstand heeft ervaren. Hoe was dat voor u als ondernemer? Want u had daar volgens mij al flink geld in zitten om te communiceren in het dorp. Ja, dat was een verrassing. Als je dat eerder hoort, dan ga je ook anders met een project verder. Want dan ga je navraag doen wat deze weerstand is en waar die vandaan komt en hoe je dat kan anticiperen. Omdat wij heel veel hadden laten zien van wat wij kunnen betekenen ook met een project. Dus met name als een energiecoöperatie wordt opgericht, wat in de meeste gemeenten nu bijna standaard is, was het voor ons heel moeilijk om op een andere manier daar invulling aan te geven. Dus we, eigenlijk hetgeen waar wij nog invloed op hadden, was het aanpassen van het landschappelijk plan. Maar er zijn natuurlijk ook professionals die daarnaar kijken, zodat het binnen de gestelde feiten blijft van zorgvuldige landschappelijke inpassing. Dus als je dat al 3 keer hebt gedaan, dan wordt dat wel spannend. Goed, dank u wel. Kijk nog 1 keer rond. Hier nog een keer meneer Bonkers. U geeft aan dat er bij de laatste bijeenkomst dus weerstand is geweest. Bent u daarna wel het initiatief aangegaan om met deze inwoners in gesprek te gaan om te kijken waar dan die weerstand zat? Ja, dat hebben we gedaan. We hebben contact gezocht. Eerst was er geen interesse en behoefte om met ons in gesprek te gaan. Dus we hebben nog een aantal keren verzocht, ook per brief. We hebben nog een keer een opsomming gegeven, ook op schrift van het traject die we met elkaar hebben doorlopen. We hadden dit veel liever op de eerste avond gehoord. Dan kom je uiteindelijk niet in waar we nu in zitten, in deze impasse. Dus we hebben dat direct verzocht uiteraard. Want kijk, wij willen alle mogelijkheden die wij hebben wel gebruiken om te zorgen dat het plan verbeterd wordt. Want daar zijn we ook verplicht toe. Alleen hoe verder je in een traject zit, hoe
minder ruimte daarvoor is. Dank u wel. Meneer Bouwers. Ja, dank u wel, voorzitter. Als ik u goed beluister, dan begrijp ik dat u in die laatste avond, wanneer u de bevolking heeft, met de bevolking heeft gesproken, dat u toen pas, dat de mensen kwamen met een grondwal en andere verbeteringen, kwam dat toen pas eigenlijk aan de orde? Is dat in de eerste twee avonden niet aan de orde geweest? De eerste avond is er wel degelijk inspraak gekomen op het plan. Dat was dat, het wandelpad was niet wenselijk. Die liep ook deels over gemeentegrond. Er was ook, hebben we ook overleg over gehad met de gemeente. Die wil dat ondersteunen. Het tweede gedeelte was dat we hadden aan de oostkant van het project, dus aan de dorpzijde, de dorpkernzijde, hadden wij een houtwal staan. Die was uit mijn hoofd 3 meter, die is verbreed naar 8. Omdat bij een, hoe breder een houtwal is, hoe dichter die is in de winter. Dat was op verzoek van een aantal bewoners, naar aanleiding van deze informatieavond. Er is nog gesproken over de samenstelling hiervan, om te zorgen dat hij verschillende kleuren had door alle seizoenen, zodat het een beetje goed uitzag. We hebben toen uiteindelijk in de laatste informatieavond ging het over zeg maar, een afkeur van het project in zijn algemeen. En toen hebben we gezegd van ja, maar waar zit het er dan in? Ja, dat zit hem, dat het in het zicht hebben in de winter. Zo, nou, dan is de enige verkenning die we eigenlijk nog hebben is het plaatsen van een grondlichaam. Zodat je het op 140 meter niet ziet. Dus uiteindelijk zijn we daar gekomen. Goed, meneer Soppen. Ja, eigenlijk nog, we horen nu vanavond twee tegenstrijdige dingen. Het RVO van de bezwaarmakers dat eventueel mogelijk is. U zegt het is niet mogelijk. Bent u toch nog bereid om deze week contact op te nemen met RVO, wat de mogelijkheden zijn? Ja, uiteraard. Met wel een hele duidelijke kanttekening dat het voor de tijdslijn van dit project, als wij naar een andere locatie verschuiven, heeft u ook een ander perceel, dus een volledige nieuwe procedure. Dat zou betekenen dat wij niet meer binnen de SDE-subsidie die nu beschikbaar is voor dit project, het project kan realiseren en het eigenlijk direct vervalt. Dan begin je eigenlijk opnieuw. Dus ten eerste, wij weten dat het niet mag, dat is ons altijd medegedeeld. En ten tweede, het project is daar ook niet meer mogelijk, omdat je niet nog een keer de hele procedure kan doorlopen. Dat duurt een jaar, anderhalf. Goed, voldoende beantwoord, meneer Soppen, denk ik. Ik zie maar u hebt net wel toegezegd dat u contact opneemt. Ja. Ik zie geen beweging meer, dus men is uitgevraagd. Ik wil ook verzoeken om op een van de stoelen die nog vrij zijn achteraan plaats te nemen. Zodat als het eventueel een discussie straks aan de orde is, dat u nog een vraag gesteld kan worden of iets dergelijks. Ja? Dank u wel. Dan komen we aan de laatste inspreker, dat is de heer G. Wiers, namens Zon en Wind en Tegenwind N34. En meneer Wiers, ik verzoek u straks het knopje in te drukken waar de partij het ingaat. 5 minuten spreektijd heeft u ook. Mijn naam is Wiers. Ik ben in 1958 gearriveerd in Coevorden. Ik was 10 jaar. Coevorden was een imposante stad. Coevorden afficheert zich nog steeds als vestingstad. Ik heb dus de stoute schoenen aangetrokken en de plaats die ik in 1972 verliet, wederom bezocht. En wat is mijn drijfveer? Mijn drijfveer is dat de laatste 20 jaar de gemeente Coevorden voor buitenstaanders een ontwikkeling heeft doorgemaakt die als zeer discutabel wordt gezien. Tel uw zegeningen. Coevorden hoog opstoten in de vaart der volkeren. Met stijgende verbazing zie ik de eens monumentale stad Coevorden veranderen in een wirwar van windturbines en zonneakkers.
op welke wijze Coevorden ook wordt benaderd, van verre ziet de reiziger enorme horizonvervuilende gedrochten. Ja, Coevorden had de primeur met windturbines in Drenthe. Dat moet je toch willen in de ganse stad. Een nieuw fenomeen completeert het elan der vroede vaderen van Coevorden. Zonneparken. Niet te geloven. Komende vanaf Emmen ligt het groene land vol met glaspanelen. Natuurlijk was er in de gemeente Coevorden geen andere plek dan langs de doorvoerweg N34 om zonneparken te creëren. Wie komt nou op het idee in Dalerpeel de natuur vol te plempen met zonneparken? Dan ziet immers niemand de expansiedrift van de Coevorder bestuurders. In januari 2016 word ik voor een voldongen feit geplaatst. De windturbines aan de N34, de hoogte van Sleen, komen niet alleen aan de Sleenerkant van de N34, maar ook aan de Blikveldweg. 600 meter van mijn boerderij af. De aanvoerroute van de F16 liep precies over het Sleener gebied, dus daar konden geen windturbines. Op de voorlichtingsavond, en dat is een heerlijke bezigheid, voorlichtingsavond. U wordt daar hartelijk ontvangen en u wordt daar meegesleurd in de idealen van de zogenaamde initiatiefnemers. Op die voorlichtingsavond stond een windturbine naast de Sleener toren. De toren 60 meter, de windturbine 3 keer zo hoog. Ten strijde. Wij wilden geen windmolens. En wat bedachten we? Als interessant alternatief voor het grote kwaad kwam het woord zonne-energie. De oplossing. Niet hoog, overal op aan te brengen. De provincie Drenthe en ook Den Haag zag wel wat in zonnepanelen om te saneren op asbestdaken. Want daar waren er heel veel van in de zuidoosthoek van Drenthe. Contact gelegd met de actiegroep Pottendijk Windmolenvrij en Zon voor Wind werd opgericht. Opperde talloze goede ideeën voor zonneparken. Zonnepanelen op industrieterreinen, op scholen, op sporten en zelfs op eigen dag. Want het basisprincipe was toch, ieder voorziet in eigen energie. Wat niemand en ook Zon voor Wind niet had kunnen bevroeden, was de explosieve aanvragengolf van zonneakkers. Nog mooier gezegd, zonneparken in de provincie Drenthe. En dat was nu juist niet de bedoeling van Zon voor Wind. Ook Sleen liep warm voor een zonneakker. Op 26 april 2017 kwam in het oude gemeentehuis te Sleen een schare dorpelingen, tezamen, ik was erbij, om het gelikte verhaal van de initiatiefnemers aan te horen. Zelfs mocht ingeschreven worden op aantrekkelijke aanbiedingen. Protest was er die avond niet te horen. December 2019. Het parkje ligt zeer gevoelig. Ook Sleen heeft zich in rap tempo uitgebreid. Het rustieke beekje de Jongbloedsvaart ligt niet meer mijlenver van het dorp Sleen verwijderd, maar is de huidige grens van de bebouwde kom Sleen. En daar past geen zonneakker. Laat de inwoners van Sleen daar mooi tennissen, vissen, paardrijden en om mijn pad de liefde bedrijven. Dat doe je toch niet tussen glas. Tot slot de vestingstad Coevorden wil ik toch nog even zeggen. Een stad, centrum van grandeur. Centrum van kwalitatief hoogstaand onderwijs. Centrum van religie. Centrum van medische zorg. Centrum van handel en nijverheid. Centrum van sport. U, regenten uit de stad Coevorden, hebt een grote taak. Coevorden doen herreizen. U, regenten, hebt een nog grotere taak. De gemeente Coevorden leefbaar en aantrekkelijk te houden. Dus geen glas in Sleen, want dat is gewoon gemeen. Tel uw zegeningen. Als ge ziet op anderen met veel geld en goed, weet uw hemelvader, geeft u overvloed. Tel uw zegeningen voor geen geld te koop. Schatten in de hemel zijn uw blijde hoop.
U begrijpt toch wel. Geld is de enige drijfveer van windmolenbouwers en zonnepanelenboeren. Het is toch niet de drijfveer van de gemeente Coevorden OZB binnen te slepen en de volgende generatie geen gezonde leefruimte meer te gunnen. Ik dank u. Ik dank u voor uw bijdrage. Ik wil u verzoeken nog even te blijven staan. Heeft u gezien bij de anderen, wellicht zijn er nog vragen binnen de commissie. En zo die er niet zijn, die zijn er niet. Zij hebben geen vragen voor u, helaas. Nou, dat vind ik heel prettig. Ik hoop dat mijn boodschap heel duidelijk is overgekomen. Hij was luid genoeg. Dat dacht ik, hè? Jazeker, luid overgekomen. Ja, dank u wel. Wilt u ook achteraan plaatsnemen aan tafel bij de meneer, de initiatiefnemer van het park? Ik hoop dat... Goed, de insprekers die zijn aan bod geweest, zou ik zeggen. Dus we gaan verder met behandeling van het voorstel. Betreft, zoals ieder al weet, bestemmingsplan Zonneakker Haasdiek in Sleen. Het voorgestelde besluit is 1. In te stemmen met de beantwoording van de zienswijze, zoals opgenomen in de bijbehorende zienswijzennota. Punt 2. Het bestemmingsplan Zonneakker Haasdiek Sleen met identificatiecode met een heel lang nummer gewijzigd vast te stellen. Punt 3. Geen exploitatieplan als bedoeld in artikel 6.12 van de wet ruimtelijke ordening vast te stellen. Punt 4. Er kennis van te nemen dat de coördinatieverordening Coevorden 2012 wordt aangepast. Zoals bekend gaan we beginnen met een vragenronde en daarna een bespreekronde. En ik kijk rond wie het woord. Meneer Stoker. Ja, voorzitter, dank u wel. Naar aanleiding van de eerste insprekers heb ik een vraag aan het college. Er werd kritiek geuit over het feit dat er onvoldoende gecommuniceerd zou zijn, behalve dan via de digitale snelweg. We hebben dat onderwerp vaker bij de kop gehad, waarbij we hebben gezegd van ook bij minder grootse en zaken die wat effect hadden, van het zou toch goed zijn om in voorkomende gevallen daar waar vergunningen een bepaalde reikwijdte hebben, of in ieder geval ook als zodanig worden ervaren als gemeente, specifiek aandacht te geven aan juist ook inwoners in de omgeving van een dergelijk traject. Is het college ermee eens dat zij onvoldoende zelf heeft gedaan ook om rond de Haasdiek de communicatie op te pakken, zoals ook gesteld is door de eerste sprekers? Dat gaan we horen van de heer Huizing. Dank u wel, voorzitter. Om te beginnen... De start van dit traject is 2016-2017 geweest, zoals de heer Prummel ook al aangaf. En ook bij de heer Wiertz in zijn woorden klonk al door. Dat was de periode dat we in heel Zuidoost-Drenthe volledig met ons hoofd in de windmolens zaten. Daar ook vooral de nadelige kanten van zagen. En daar werd geopperd van, och, als we nou eens van die windmolens af zouden kunnen... En als we dat nou zouden kunnen vervangen door zonneakkers. Want dat was toch wel het goede alternatief. Toen is dit traject gestart. En zoals de heer Prummel inderdaad aangeeft, wat er gebeurd is, en dat was destijds ook de gangbare manier. Het is een tijdje niet meer toegestaan geweest vanwege een gerechtelijke uitspraak, die overigens na het onherroepelijk worden van deze vergunning lag. Maar die gangbare procedure was dat je met een tijdelijke vergunning voor 10 jaar, en dat is dus de tijdelijkheid van de vergunning waar de heer ten Hove aangaf, van ja, die tijdelijkheid zie ik niet. Nee, de tijdelijkheid is de duur van 10 jaar. Dat is de tijdelijke vergunning. En dat was het instrument om een vergunning in handen te hebben. En een vergunning in handen te hebben is een noodzakelijke voorwaarde om een SDE Plus subsidie te kunnen krijgen. Dat gebeurde toen aan de lopende band. Toen is er ook, en volgens mij heeft de heer Prummel dat nog beter geschetst dan ik hem kan schetsen, gezegd van oké, dan is dat stap 1. Want je wilt als eerste, helaas kan het nog, kunnen dit soort projecten zichzelf niet bedruipen. Is SDE plus subsidie is noodzakelijk. Dus de eerste stap is zorgen dat je die subsidie, dat je die binnenkrijgt. Daarna komt het moment... En zo is ook er destijds al over gesproken. Daarna komt het moment om, als je die hebt
En als je dan vervolgens dat traject ingaat, nou, dat is gestart in april 2017, vlak na verkrijging van de vergunning, dan ga je de omgeving opzoeken. En ik zie u kijken, voorzitter, wanneer komt u nou terug op de vraag? De vraag die de heer Stoker stelde was van, vindt u niet dat dat fout is gegaan? Nee, ik vind juist dat hij heel erg goed is gegaan, omdat dat traject, dat hoort niet door de gemeente gelopen te worden, dat hoort door de initiatiefnemer gelopen te worden. Dat is nu nog een manier waar we misschien met z'n allen heel erg aan moeten wennen. Straks na 1 januari 2021 is dat de enige manier die nog kan. En nou ja, u heeft allemaal in een stuk kunnen zien welke inspanningen de ontwikkelaar heeft gedaan om daar het participatieproces te doorlopen. Dus in antwoord op de vraag van de heer Stoker, nee, ik vind niet dat wij dat hier fout hebben gedaan. Ik denk juist dat dit de goede manier was, omdat het goede gesprek en de goede ontwikkeling heeft kunnen plaatsvinden. Dank u. De heer Stoker heeft nog een vervolgvraag. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik heb ook niet zoveel vragen gesteld rond de initiatiefnemer, want die is uitvoerig inderdaad ingegaan op de wijze waarop zij actie hebben ondernomen om de inwoners mee te krijgen. Maar ik heb het vooral over de wijze waarop wij op dit moment in feite eigenlijk alleen maar via overheid.nl communiceren. En wij in deze vergaderzaal vaker bij de kop hebben gehad dat het soms wat extra inspanning ook van het college, van onszelf als gemeentebestuur, zeg ik maar, ook vraagt richting onze inwoners om ze te betrekken. Daar waar er sprake is van draagvlak dat draagvlak nodig is. Dus ik heb niet eens het woord fout gebruikt. Maar er is kritiek geleverd op het college dat het inderdaad via die digitale weg alleen gecommuniceerd is. Had dat wellicht ook anders gekund? Of moeten we het daar met elkaar er nog eens over hebben hoe we het in de toekomst anders doen? Want het is een gesprek wat we volgens mij vaker met elkaar hebben gevoerd. Dat is inderdaad vaker aan de orde geweest, maar ik geef... Volgens mij, voorzitter, wat dan op neerkomt is, hoe kijk je aan tegen, of welke waarde, laat ik zo zeggen, ken je toe aan die tijdelijke vergunning? En volgens mij is al heel duidelijk geschetst, die tijdelijke vergunning is het middel, of was dat inderdaad destijds, om het SDE Plus binnen te krijgen. Daarna kun je het vervolgtraject ingaan. Daarna volgt het participatieproces. En zoals ik net al aangaf, het participatieproces, dat vind ik per definitie niet iets van de overheid. Dat is een verantwoordelijkheid die hoort bij initiatiefnemers en die, waarvoor initiatiefnemers ook in dit geval uitgebreid een verantwoording afleggen hoe zij dat hebben aangepakt. Dank u wel. Ik kijk even naar de andere kant. De heer Bonkers. Er wordt hier gesproken dat de initiatiefnemers en de bezwaarmakers contact hebben gehad met het RVO. Maar kunnen wij als raad of u als wethouder misschien ook invloed uitoefenen op de RVO om misschien een verplaatsing van het project mogelijk te maken? Bruising. Ik dacht dat de heer Bonkers wilde gaan stellen, kunt u ook navraag doen, maar zelfs invloed uitoefenen. Ik wil met alle plezier iedere poging gaan wagen, maar ik kan u het resultaat daarvan al gaan vertellen. Dat als het uitgangspunt van RVO is dat verplaatsing niet aan de orde is. En overigens, dat is ook altijd wat ik heb begrepen, dat verlenging in tijd ongeveer de enige optie is die ze als mogelijkheid hebben. Als dat de lijn is dat verplaatsing niet mogelijk is, dan ben ik bang dat ook de gemeente Coevorden daar geen veranderingen gaat brengen. Ik wil gerust een poging gaan wagen, maar volgens mij is de boodschap vanuit initiatiefnemers in ieder geval, ja, u kunt het gaan proberen, maar dan zitten wij met die andere voorwaarden en dat is de tijd komen we in de knel. Daar is al een keer uitstel op gekomen en daar weten we ook dat de RVO daar onverbiddelijk is. Je krijgt één keer uitstel en daarna gaat gewoon een streep erdoor. Dank u wel voor de reactie. Meneer Bouwers. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik wil toch nog even de wethouder ook vragen. Als hij nog mogelijkheden ziet om samen met de heer Prummel de diverse instanties nog eens te benaderen. En, en dan kunt u wel zeggen, de heer Prummel ook wel, van ja, dat behoort niet tot de mogelijkheden. Ik denk dat dat soort instanties ook moeten zien dat er soms wel eens iets gaat zoals men niet wenst. En dan daar ook wat ruimte moet scheppen. Ik bedoel, ja, wij willen toch met elkaar dat er zonne-energie komt. Dan zullen zij ook wat moeten buigen.
Ik zou de wethouder toch vragen als hij daar nog mogelijkheden toe ziet. Ja, wensen kan altijd. Het is natuurlijk een mooie zin wat de wensen hebt. Je moet ook altijd wat de wensen houden. Maar meneer Huizing heeft volgens mij net al gezegd dat hij een poging wil wagen om het RVO even te contacten, kijken hoe het zit. Dus ik denk dat hij dat gaat doen deze week. Ja, voorzitter, misschien een aanvulling. Ik hou er niet van om mensen blij te gaan maken met een dode mus. En volgens mij is hier wel echt sprake van een dode mus. Dus ik denk dat we ook gewoon heel helder moeten zijn dat ik acht de kans dat wij wat dan ook maar gaan bereiken bij RVO, acht ik nihil. Maar ik heb de toezegging gedaan, ik doe de poging wel. Duidelijk, dank u wel voor uw reactie. Verder nog, meneer Bonkers nog, een keer. Kom er zo aan. Als we dit plan gaan vaststellen en er wordt planschadeprocedures opgestart, wie is er verantwoordelijk voor de planschade en waar staat dat in het stuk? Meneer Huizing. Volgens mij in het stuk, dan moeten we het stuk helemaal gaan doorlezen. Ik ga ervan uit als u het niet in dit stuk expliciet heeft gezien dat dat niet is en dat we dat vervolgens gaan vastleggen in een overeenkomst met de ontwikkelaar. Dat is de gangbare manier om dit te doen. Dank u wel. Zag ik achteraan nog een vinger? Ja. Ja, er is steeds gesproken over een participatie met de bevolking. En zeker in de eerste bijeenkomst. Maar zo heeft de bevolking dat mijns inziens niet ervaren. Het is gepresenteerd als een fait accompli. Toch wel een voldongen feit van wij hebben de vergunning in de hand of in de tas en wij zijn van plan om een zonneakker aan te leggen. Dus voor ons was het inderdaad een voldongen feit op dat moment. En ik wil nog even aansluiten op het RVO-verhaal als ik mag. Ik heb, wat ik u meldde, met een medewerker van het RVO gesproken. En het zou eventueel ook mogelijk zijn om een overlapping te maken. Dus een deel van het huidige plan mee te nemen en dat op te schuiven richting de waterzuivering. Dus dan sluit je het huidige plan niet helemaal af, maar dan pak je een deel van het huidige plan mee en dat schuif je door naar de waterzuivering. Goed, dank u wel. De wethouder heeft al gezegd dat hij contact opneemt met de RVO, dus hij zal er ongetwijfeld naar vragen wat de mogelijkheden zijn. En naar de mening van de wethouder is hij heel klein, maar hij gaat het doen. Ik kijk even rond de vragen of we daar doorheen zijn. Dan stel ik voor om het stuk in bespreking te nemen. Wie? Meneer Soppen. Voorzitter, op basis wat er nu net verteld is en wat de heer Ludwig ook zegt over het RVO, is onze fractie willen graag agenderen voor 17 december als bespreking. Ter bespreking. Ja. Omdat er nog wat vragen zijn. Goed, u weet dat eigenlijk de gewoonte is dat er dan zeker één partij meer moet zijn. En dat is de VVD die het ook ter bespreking in de raad wil. Ik kijk rond, ik denk dat het goed is dat we de bespreking doen. Is er voor op dit moment nog dan animo om nog hierover wat te zeggen? Of houdt u het kruid droog voor de raadsvergadering verder? Dat denk ik dat het geval is. Het stuk gaat ter bespreking naar de raadsvergadering, volgende raadsvergadering. En ik denk dat we dan dit punt af kunnen sluiten. Dank u wel. Dan gaan we naar het volgende punt. Het volgende punt is het voorstel. Voorzitter, ja. Mag ik een voorstel van orde doen? Mag. Misschien is het goed om even kort te onderbreken, want iedereen is uiteraard welkom om te blijven zitten. Maar ik kan me voorstellen dat sommigen zijn die zeggen, de rest van de agenda vonden wij toch minder interessant dan dit punt. Al gekeken, maar ze bleven allemaal zitten. Maar ik geef iedereen de gelegenheid die zegt van ik heb het wel gezien om even op te stappen en schors ik voor een kort moment even deze vergadering. We verder gaan met het volgende punt en dat is een presentatie. Presentatie van Irene Dreugen, medewerker klimaat en duurzaamheid over de duurzaamheidsvisie. Samen op weg naar een klimaatbestendige toekomst. Wij zijn benieuwd. Dank u wel, voorzitter.
En bedankt dat ik hier vanavond aanwezig mag zijn om samen op weg naar een klimaatbestendige toekomst toe te lichten. Ik neem u graag even mee in wat de status is van dit verhaal. Hoe zijn we gekomen tot een duurzaamheidsvisie? Waarom wilden we zo graag een duurzaamheidsvisie opstellen? En alvast een doorkijk naar het vervolg. Ja, want waarom een visie? Er gebeurt veel rondom duurzaamheid. Het is een topic die letterlijk hot is. We hebben een klimaatakkoord, regionale energiestrategie. In de omgevingswet en dan vooral in de omgevingsvisie zal duurzaamheid ook weer een rol gaan spelen. Dus ja, waarom dan ook nog een duurzaamheidsvisie? Wat voegt dat toe? Eigenlijk de belangrijkste reden waarom we ermee zijn begonnen is ook om commitment te geven op de intrinsieke motivatie die wij hebben om met duurzame ontwikkeling aan de gang te gaan. Om te zeggen dat wij enkel het klimaatakkoord volgen, omdat dat nou eenmaal de lijn is, doen we onszelf zwaar tekort mee. Als je bestuurders spreekt, maar ook inwoners, bedrijven, mijn collega's uit de ambtelijke organisatie, er zijn eigenlijk wel altijd meerdere redenen achter om met duurzame ontwikkeling aan de slag te gaan. Voor sommigen is dat een economische overweging, het besparen van kosten. Voor anderen meer idealistisch. Desondanks vinden we het belangrijk om hier dus een commitment op te geven en niet alleen te zeggen van ja, omdat we ermee aan de slag moeten. Daarnaast is de visie niet een traject wat parallel gaat lopen aan al die andere grote trajecten die ik net noemde. Het is juist de verbindende factor tussen al deze verschillende stukken die nu op ons afkomen. Daarmee maken we het overzichtelijk. Wat gaan inwoners en bedrijven in onze gemeente hiervan merken? Is dat we een duidelijke rode draad hebben. We verbinden al deze dingen met elkaar. Want we zijn op zich ook al heel goed bezig als het aankomt op duurzaamheid. Maar nu zijn het aparte stukken. Hoe gaan we dat nou verbinden? De visie is daar het antwoord op. Daarnaast wilden we toch ook nog wat kwijt over onze rolbepaling. Als gemeente moeten we realistisch zijn. We hebben niet overal een directe invloed op. We kunnen niet overal de beslissingen maken. We zullen vaak een indirecte invloed hebben, faciliteren, kaders stellen enzovoort. Daar wilden we ook graag bewust over nadenken. Hiervoor is in 2018 een eerste stap gezet met de vaststelling van energiek naar duurzaam. Dit document was tot stand gekomen na een brede inventarisatie in de samenleving onder inwoners, bedrijven, maatschappelijke partners, om te achterhalen van wat speelt er nou op duurzaamheid? Welke thema's komen hier naar voren? Er zijn toen 10 mogelijke ambities geformuleerd. Als ambtelijke organisatie gingen wij hier vervolgens voortvarend mee aan de slag. Maar eigenlijk merkten we dat we nog behoefte hadden aan een vervolg hierop. En juist weer inderdaad dat visiestuk. Waar willen we naartoe? Waarom willen we daar naartoe? Welke rol zien wij daar nou voor onszelf als gemeente? Dus dat was de stap die we met deze visie hebben gemaakt. Zo is dus samen op weg naar een klimaatbestendige toekomst ontstaan. Wat is dit nou voor stuk? Ik verwijs dan altijd graag naar deze afbeelding. Ik hoop dat die voor iedereen goed zichtbaar is. De visie is een sterke basis. Zoals de titel al verraadt, is het toekomstgericht. Want duurzame ontwikkeling gaat eigenlijk om het toekomstbestendig maken van onze gemeente. Onze energievoorziening, onze bereikbaarheid, om zomaar even een paar voorbeelden te noemen. Wij geloven dus ook dat duurzaamheid, een duurzame ontwikkeling, hier een substantiële bijdrage aan gaat leveren. Zodat wij ook in de toekomst, ook alle toekomstige generaties zelf in hun behoeftes kunnen voorzien. En hier prettig kunnen wonen, werken, ondernemen, recreëren enzovoort. Daarnaast, zoals ik al had geschetst, gaat het ook over, nou, waarom willen we hiermee aan de slag? Welke rol pakken we als gemeente? Welke zien wij als gemeente? En we willen dat we een duidelijke kapstok hebben voor vervolg. Waar al die trajecten, waar al ons beleid, projecten, inspanningen samen gaat komen. Vanuit één coherent verhaal. Dat het ook uitlegbaar is. Dat als wij dus bezig gaan met een project en daar duurzaamheidselementen in verwerken, we ook kunnen zeggen, ja, dit klopt. Kijk maar, dit is te herleiden naar onze visie. Dus een paraplu, een kapstok voor duurzame ontwikkeling vanaf nu. De visie is dus een basis. Zoals u ziet, het is nog een lange termijn ambitie. Het geeft onze koers aan.
Maar wat het nog niet heeft is concrete dingen voor de komende jaren. En dat is dan ook onze vervolgstap. Zoals u ook in de boom ziet, de visie, dat is de wortel, de basis. En vervolgens ga je die concretiseren naar operationele doelen, waardoor je vervolgens vorm kan geven aan je projecten. Dat is dus ook het vervolg op deze visie. Dat hebben we nu in de visie beschreven als actieprogramma's. En om dit een beetje te structureren, hebben we 4 pijlers geïdentificeerd. De energietransitie, de duurzame gemeentelijke organisatie, onze voorbeeldfunctie, wat doen we zelf in dit gebouw, circulaire economie en de groene leefomgeving. Deze thematiek is bedoeld om duurzaamheid, het containerbegrip duurzaamheid ook hanteerbaarder te maken en om ook structuur te geven aan ons vervolg. Daarnaast hebben we 3 essentiële ingrediënten geïdentificeerd voor dit vervolg, namelijk bewustwording. We zien dat bewustwording de eerste stap is als het gaat om duurzame ontwikkeling. Het gaat om nut en noodzaak van duurzaamheid, maar ook over handelingsperspectief. Want veel mensen willen wel, maar weten gewoon niet precies hoe en wat dan. Samenwerking. Het woord samen zit ook niet voor niets in de titel. Misschien meer dan ooit zullen we als gemeente samen moeten werken met inwoners, bedrijven, kennisinstanties, andere overheidsorganisaties, om samen de enorme omwenteling van duurzame ontwikkeling te kunnen bewerkstelligen. En als derde speerpunt hebben we innovatie. We kunnen niet dezelfde dingen blijven doen zoals vroeger. En heel eerlijk gezegd gaan de ontwikkelingen ons soms ook voorbij. We zullen trends en ontwikkelingen nauwgezet in de gaten moeten houden. En ook misschien eens wat nieuws moeten proberen. Zoals ik net al schetste, gaan we vanuit de pijlers naar aanleiding van de visie in het vervolg aan de gang met actieprogramma's. Hier ziet u nogmaals de 4 pijlers en ook de onderwerpen die daar ongeveer invallen. De visie is eigenlijk de vraag waarom. Het vervolg gaat helemaal over de hoe. En om dit te kunnen doen, willen we dit ook samen gaan oppakken. Om even een voorbeeld te geven. In de visie staat bijvoorbeeld dat we de energietransitie graag sociaal inclusief willen zien. Dit betekent dat iedereen kan meedoen. In het vervolg komt de vraag, oké, gemeente, hoe gaan we dat dan doen? Dat is niet iets wat we hier in huis achter gesloten deuren even beslissen en dan vervolgens weer uitrollen. Dat is een plan wat we samen met inwoners en andere partners willen gaan opstellen. Daarnaast mag het ook duidelijk zijn dat duurzaamheid ook voor ons allemaal is. Als u ook kijkt naar de onderwerpen binnen de pijlers, is dat eigenlijk voor de gemeente al een dwarsdoorsnede van de verschillende beleidsterreinen die we hebben. Als organisatie zetten we dan dus ook de verschillende teams eigenlijk voorop. Duurzaamheid is niet van 1 beleidsmedewerker, niet van 1 afdeling. Hier moeten we met z'n allen integraal aan gaan samenwerken. Alleen dan benut je je expertise en benut je ook alle koppelkansen. En voorkom je dus dat overal in alle beleidsterreinen stukjes worden gedaan, maar het gehele plaatje niet duidelijk is. Als inwoner of lokale ondernemer zou je hiervan moeten gaan merken dat het duurzame verhaal steeds terugkomt. En dat het bij elkaar past, dat het plaatje duidelijk is. Duurzaamheid als een way of life, ook voor onze eigen organisatie. Nog verder te gaan in het vervolg. Want ik voel de vraag opkomen, oké, leuk, actieprogramma's, maar wanneer dan? U zal in 2020 steeds meer zichtbare en concretere dingen gaan zien. Want we hebben natuurlijk in het opstellen van de visie niet stilgezeten. Ook de grote trajecten, maar ook onze eigen activiteiten lopen gewoon door. Dus we zijn ook een aantal dingen al aan het voorbereiden om eigenlijk in het volgende jaar op te gaan pakken. Ik heb hier vanuit iedere pijler een aantal voorbeelden geschetst. Dit is natuurlijk nog niet een complete lijst. Vanuit de energietransitie zijn we bezig met het uitstippelen van het traject hoe we de warmtevisie gaan doen. Hoe gaan we dat doen? Met wie? In welk tempo? En wat vinden we daarbij belangrijk? Daarnaast de duurzame gemeentelijke organisatie. Gaat helemaal over onze eigen voorbeeldfunctie. Daar zijn we nu bezig met een nulmeting van het vastgoed, ons kernbezit, om te kijken wat we moeten doen om dat toekomstbestendig te maken. Wat is de investering? Welke maatregelen? Welke CO2-besparing kunnen we daarmee realiseren? En ja, wat is daar een realistisch tijdspad voor? Dus wat we zo meteen gaan krijgen
En als die nulmeting compleet is, is dat we op basis van feiten en op basis van cijfers een concrete roadmap gaan creëren. Zo gaan we het doen. De vraag hoe gaan we dit doen, is dan beantwoord. Vanuit de circulaire economie hebben we natuurlijk links met de economische visie, waar duurzaamheid ook al een rol in speelde. Ook hier gaat in 2020 verder aan gewerkt worden. En als laatste pijler de groene leefomgeving, biodiversiteit en klimaatadaptatie. Daar is natuurlijk onze werkgroep van de gemeenteraad vanuit het raadsakkoord mee aan de slag. En ik vind dat dat proces en de resultaten daarvan ook prachtig passen bij de intentie van de duurzaamheidsvisie. Dus ja, samenvattend, voor u ligt de visie voor de gemeente Coevorden. Het is een basis om gezamenlijk en integraal verder te gaan met duurzame ontwikkeling. Het is geen eindpunt, het is een stap in een proces. Dit is de waarom, de commitment op onze motivatie, de koers en een voorlopige aanpak. Hierna komt de hoe. Hiermee kunnen we aan de slag met realisme en een coherent verhaal vanuit een overzichtsplaatje. En zo gaan we samen op weg naar een klimaatbestendige toekomst. Dank u wel. Dank je wel, Irene. Wat ik gehoord heb, dan denk ik dat 2020 een boeiend jaar wordt. Vol met uitdagingen op het gebied van deze klimaatbestendige toekomst. Ik wil je vragen of je bij de portefeuillehouder plaats wil nemen. En dan krijgen we straks een vragenronde. En omdat er misschien beleidsmatige vragen bij zijn, kunnen jullie het beter samen verdelen. Ja? Dank u wel. Wie mag ik vooruitlopend op het voorstel wat straks volgt, wie mag ik de woord geven om het vragen te stellen? De heer Soppen. Dankjewel, voorzitter. Nou, eerst complimenten voor heldere uitleg en een mooi visiedocument wat hier nu ligt, voor ons ligt. Het college of de gemeente wil ook monitoren en dat zie ik dan staan in een duurzaamheidsindex. Moet ik dan daarbij denken aan ecologische voetafdruk? Of hoe krijgt elke bewoner een iets om in te vullen voor zijn ecologische voetafdruk? En gaan we dat elk jaar doen? Of hoe moet ik die duurzaamheidsindex, hoe moet ik die voor me zien? Het is daar, wat mij betreft, moeten we vooral gaan kijken of we daar kunnen aansluiten bij allerlei systematieken die er al zijn. Volgens mij moeten we vooral niet opnieuw iets gaan uitvinden. Er zijn op dit moment al talloze monitoringsinstrumenten. Daar lopen we bijvoorbeeld bij de energietransitie ook al tegenaan. Dat, ja, het is mooi dat er zoveel verschillen zijn. Laten we nou in ieder geval ervoor zorgen dat we dan, en dat is ook de afspraak die we hebben gemaakt in het kader van de rest bijvoorbeeld. Ja, je moet het wel allemaal over hetzelfde hebben. Want anders gaan we echt appels met, misschien niet peren vergelijken, maar wel met andere soorten appels. Dat lijkt me niet het goede uitgangspunt. Dus wij willen vooral op zoek gaan van hoe kunnen we dat nou op een zo eenvoudig mogelijke manier gaan doen. Zonder dat je inderdaad ieder huishouden, zoals u als een van de punten aangeeft, vraagt van nou, hou nou voor ons lijstjes bij. Want volgens mij moet dat vooral niet willen. Die data die worden al heel veel verzameld. Het is denk ik vooral de keuze om, zaak om daar een goede keuze in te gaan maken. Dankjewel voor de uitgebreide reactie. Ja, meneer Bonkers. Er werd net in de presentatie gesproken over sociaal inclusief. We zouden graag willen zien hoe daar naar gekeken wordt en hoe daar invulling eventueel ingenomen wordt. Ja, gezien. Ja, dat is vooral niet iets waarvan we zeggen van nou, dan gaan we nu eventjes zoals Irene Dreugen net al aangaf. Nee, het is zeker niet de bedoeling om dat even vannacht in bureau nu te gaan bedenken hoe we dat gaan doen. Ik denk dat we vooral daar met andere partijen en met inwoners ook over in gesprek moeten van en hoe gaan we dat nou doen? Waar is nou echt behoefte aan om ervoor te zorgen dat niet alleen degene die een goed gevulde bankrekening heeft, maar ook iemand die dat niet heeft, maar wel heel graag stappen wil gaan zetten richting duurzaamheid, hoe je die kunt gaan helpen. En dat kan misschien een generieke maatregel zijn.
die er helemaal niet naar kijkt, naar het geld op je bankrekening. Maar dat kan ook met hele specifieke maatregelen zijn. Dus ik sluit wat dat betreft op dit moment nog helemaal niets uit. Hoe dan ook, het komt uiteraard weer via uw raad. Goed. Mevrouw Jaspersen. Dank u wel. In de pijler energietransitie wordt genoemd dat we naar 50% duurzaam opgewekte energie moeten in 2026. Dit lijkt ons moeilijk waar te maken. Moet dit voornamelijk uit een intensivering van zon en wind komen? Als je het hebt over de korte termijn, dan is de vervanging van elektriciteit is eigenlijk de enige reële optie op dit moment zon of wind inderdaad. Het lijkt heel wat. Ik denk als we kijken waar we op dit moment al staan, want we hebben het geluk dat we al dat we al behoorlijk forse stappen gezet hebben. Nou, vanavond hebben we nog gesproken over een stapje daarin. Dan zijn we al aardig eind op weg. Als wij nu zouden moeten beginnen, dan ben ik het helemaal met u eens, dan gaan we dat nooit redden. Want voordat je al die procedures hebt doorlopen en dan ook nog eens een keer, als je dat hebt gedaan, het aangesloten krijgt op het net, dan gaan we 2026 niet halen. Maar wij denken dat dat nu echt wel een hele reële doelstelling is. Dank u wel. Wie? Meneer Wilting. Ja, dank u wel, voorzitter. Ambitieus stuk. Je kunt veel vragen erover stellen, maar daar wil ik helemaal niet. Ik heb alleen maar één ding en dat is op pagina 14. En er staat iets over het klimaatakkoord. Wilt u het nu al behandelen of zometeen bij de behandeling van het stuk? Want we zijn nog bezig. Nee, dit is een vraag. Ja, naar aanleiding van de presentatie. Ja, een stuk. Ja, nou, daar gaat niet aan? Nee, van mij mag het hoor. Maar we gaan straks ook het stuk behandelen. En dan denk ik dat beter dat stuk erbij kan nemen als je zegt pagina 14. Dan oh nee, dan wacht ik even dat zometeen. Ja, dat lijkt me beter. Prima hoor. Ja. Neem me niet kwalijk. Nog vragen naar aanleiding van de presentatie? De heer Bonkers. Er wordt ook gesproken over een proef met een gasloze wijk. Er worden proeven gedaan in het land. Hoe ver staat het hiermee en wat is de bedoeling hiervan? Ja, ik kijk nu even naar de voorzitter. Want, Ik had weer in moeten grijpen. Ik denk ook inderdaad dat even achter het antwoord moet tot het stuk gaan behandelen, want anders gaat het door elkaar lopen. Ik denk dat we naar aanleiding van de presentatie. Het stond in de presentatie. Wat een consternatie. U gaat gang. In dat geval, excuses. De lettertjes waren vanaf hier heel klein. Wilt u de vraag nog even herhalen? In de presentatie werd er gesproken over een gasloze wijk of een proef met een gasloze wijk. Hoe ver staan we erin en wat gaan we ermee doen? Of... aardgasloze? Ja, ja. Ja, dat... Misschien voor alle duidelijkheid het beste. Wat wij zijn op dit moment in gesprek met een aantal partijen om daar een pilot voor aan te gaan melden voor de proeftuin aardgasloze wijken. En daar de voorbereidingen lopen op dit moment. Dank u wel. Voldoende? Ja, ik wil wel weten. Dat wordt dan wel samen in samenhang met de inwoners of van die wijk dan wel besproken. Ja, dat is ook juist de reden dat ik daar nu verder liever nog even wat vaag over blijf. Want volgens mij moeten we daarover dan gezamenlijk met die betreffende inwoners ook goed naar buiten komen op een later moment. Goedemakers nog, zag ik een vinger of is dat zometeen maar... Ja. Ik denk dat we u nog naar aanleiding van de presentatie, hè? Duidelijk. Dank u voor zo. Ja, en naar hetgeen de wethouder net antwoordde. Het woord proeftuin heb ik ook gehoord bij de regiodeel. Valt dit ook onder de regiodeel? Of is daar ook iets mee te doen? Nee, deze proeftuin aardgasvrije wijken die staat op zich. Dat is een ministeriële regeling waarin gemeenten de aanvraag kunnen doen. Maar daar wordt wel gevraagd dat ze dat
niet alleen doen, maar met andere partijen. En zoals de heer Bonkers al terecht vroeg. Ja, en inwoners dan, ja, dat moet ook met de inwoners. Vond ook echt een onlosmakelijk onderdeel van dat project. Dank u wel. Kunt u ermee instemmen dat we met de behandeling van het voorstel gaan beginnen? U kunt alle vragen nog stellen in het voorstel uiteraard. Dan gaan we verder met punt 11. Onderwerp duurzaamheidsvisie samen op weg naar een klimaatbestendige toekomst. Voorgesteld besluit is de duurzaamheidsvisie samen op weg naar een klimaatbestendige toekomst vast te stellen. We krijgen eerst een vragenronde, hoewel ik denk dat de meeste vragen gesteld zijn, maar ik ga even goed kijken. Mevrouw Jaspersen. Dank u wel. In de pijler circulaire economie is er weinig uitgewerkt over landbouw. Zou er bijvoorbeeld een verbinding kunnen worden gemaakt met de regio deal natuurinclusieve landbouw en dan niet zozeer daarbij aanhaken, maar gebruik proberen te maken van de resultaten? De heer Huizing. Dat lijkt mij een hele logische gedachte, ja. Ik kijk rond de heer Soppen. Dankjewel, voorzitter. Onze fractie snapt dat met een visie dat je dan nog niet over kosten kunt praten, maar kan de wethouder wel globaal aangeven waar we de komende jaren rekening mee moeten houden. De Huizing. Ja, dat vind ik echt een hele moeilijke, voorzitter, omdat een van de voorbeelden die werd genoemd was het verduurzamen van ons eigen vastgoed. En daar kun je nog verschillende scenario's in gaan kiezen. Daar kun je een versnellingsscenario gaan kiezen, waarbij je uiteraard meer kosten moet gaan maken, omdat je minder gaat letten op reguliere onderhoud wat je hebt. En je kunt daar voor een ander scenario gaan, waarin je nog steeds binnen een behoorlijke of een redelijke termijn die verduurzaming rond hebt, maar je een hele slimme koppeling maakt met het toch al op handen zijnde onderhoud. Dus dan verandert dat plaatje. We zullen wel ons best gaan doen om dat zoveel mogelijk, dat komt dan uiteraard redelijk versnipperd naar u toe. Dat kan bij vastgoed, als het gaat over sociale inclusiviteit, dan ligt daar een ander voorstel. Om zoveel mogelijk helder te maken wat de duurzaamheidscomponent aan extra investering vraagt, als die al aanwezig is. Want sommige dingen kunnen we natuurlijk ook zonder investering doen. Dus ik durf daar echt nog niks over te gaan zeggen, behalve dat ik niet verwacht dat we met een ton voor de komende jaren klaar zijn. De heer Wilting. Ja, dank u wel, voorzitter. Ambitieus stuk, zoals ik net ook al gezegd heb. En daar kunnen we een heel eind mee verder, maar het is het begin. Op pagina 14 hè, van het stuk, daar staan een andere, die klimaatakkoord staat daar een landbouw en een landgebruik. Er staat op een gegeven moment, gemeenten zetten zich in voor het voortvarend afhandelen van klimaatmaatregelen. Door ons in te zetten op een beslistermijn van 13 weken is dat vastgegeven. We lopen dan voor uitdagingen op. Gemeenten dragen bij in de sloop van stallen die meedoen met saneersregelingen enzovoort. Nou, mijn vraag is wel deze en staan nog een aantal punten onder. Wat moeten wij ons daar precies bij voorstellen? De heer Huizing. Ja, dit zijn de teksten zoals die in het klimaatakkoord ook morgen gebruikt worden. En ze zijn dus nog wat vaag. Dus alleen wel, dit is waar we als gemeente ja tegen zeggen. Hoe die er concreet uit gaat zien, ik durf nog niet helemaal door te vertalen. Behalve dan, kijk, als je inderdaad zegt van als het gaat om klimaatmaatregelen, dan vinden we vinden sowieso dat iedere vergunning aanvraag zo snel mogelijk moet worden afgerond. Maar omdat we het klimaat met z'n allen zo belangrijk vinden op dit moment, dan ligt daar misschien nog wel een hogere inspanningsverplichting om dat te gaan halen. Hoe de rest specifiek gaat worden, hoe die uitpakt en wat daar bijvoorbeeld aan financiën, als je aangeeft van wij dragen bij, ja, wat dat aan bijdrage is. Daar gaan op landelijk niveau alweer de nodige afspraken over gemaakt worden, verwacht ik. En daar is in ieder geval ook, en daar kan wethouder Swiers misschien meer over vertellen nog, omdat hij afgelopen week op de bijzondere algemene ledenvergadering was, maar daar staan we als gemeente toch wel vrij stevig in. Dat we zeggen van we willen van alles gaan doen. Omdat wij de nut en noodzaak absoluut inzien. Maar dan moet er wel met de portemonnee ook vanuit Den Haag geschoven worden. Want wij kunnen niet die hele energietransitie gaan betalen als gemeente. Voldoende, meneer Wilting? Ja, de vraag die ik hier nog achter had werd al beantwoord. Dank u wel. Ik kijk de kring rond, de heer Bonkers.
Er wordt gesproken over de circulaire economie. En wij hebben eigenlijk de vraag, wat doen wij hier concreet al in? De huizing. Nou, wat wij concreet bijvoorbeeld al doen is de gescheiden inzameling van grondstoffen. Is bijvoorbeeld ook op onze milieustraten waar kringloopwinkels al een container hebben, zodat niet alles meteen naar het afval moet gaan. Maar ik denk dat we daar nog heel veel stappen in kunnen maken. Bijvoorbeeld ook als het gaat om in DTZ-verband. Als je het hebt over innovaties. Dus ik denk dat daar nog heel wat meer mogelijk is dan we op dit moment doen. En dat dat ook een goede is om de komende periode eens op te gaan pakken. En samen met al die anderen die daar ook wat in kunnen betekenen, de stappen te gaan uitzetten. Wat is DDZ-verband, Huizing? Sorry, Dutch Tech Zone. Natuurlijk, had ik hiermee niet in verband gebracht. De vraag voldoende beantwoord. Een vervolgvraag. Nou, we hebben vandaag ook al eerder gehad over de PMD en dat zit hier natuurlijk dan ook in. Wat ons dan schrok is dat er maar 25% van die PMD uit het onderzoek van uit het NSC en de brief, maar eigenlijk hergebruikt kan worden, vinden wij wel heel erg weinig. Dus daar zijn hele grote stappen te zetten. Dus ik hoop dat daar wat meer mee gaat gebeuren. Volgens mij waar we heel graag naartoe willen is dat een groot deel van het afval niet meer geproduceerd wordt. En van wat nog wel overblijft, dat zoveel mogelijk als grondstoffen weer gebruikt kan worden voor wat anders. En dan zijn lage percentages als 25% is natuurlijk gewoon te weinig. Dat moet gewoon veel meer worden. Als je echt circulair wilt worden, moet dat gewoon zover mogelijk richting 100 gaan. Daar zijn we het helemaal mee eens, denk ik. Goed, meneer Hoedemakers. Ja, voorzitter, een mooi stuk waar je niet tegen kan, althans waar ik niet tegen kan zijn. Maar er staat wel een hele merkwaardige alinea op pagina 15. En daar staat dat inwoners en bedrijven faciliterend en stimulerend moeten zijn. Maar ik denk dat daar de gemeente bedoeld wordt als facilitator en stimulator. Daar krijgt u zo duidelijkheid over, van de heer Huizing. Of anders begrijp ik het niet. Ja, ik denk dat het voor iedereen helderder wordt als wij zeggen dat wij richting inwoners en bedrijven een stimulerende rol zien. Ja, dus volgens mij zou je hem ook zo kunnen lezen. Maar ik snap ook, zoals u hem leest, dat is ook eentje. Dus wat hier bedoeld wordt is richting inwoners en bedrijven. Ja. Ja. Begrijpt de bedoeling, meneer Goedemakers, nu, hè? Ja. Oké. Okay. De heer Holtis. Ja, even een bijval richting wethouder in zaken de vraagstelling van VVD-PMD. Onze fractie is recentelijk bij AREA geweest. En ik weet uit die bron dat we op zich heel goed scheiden waren het dat PMD heel veel net niet goed genoeg is. En dat komt vrij minuscuul. Dus daar waar onze fractie eerder gezegd heeft, breng de boodschap over naar inwoners. Wat mag erin en wat mag er echt absoluut niet in? Dat daar een hele mooie taak ligt. Maar wij scheiden op zich niet anders dan onze buurgemeenten. Alleen wij gooien nog net niet het juiste rommel in de PMD-bakken. Vandaar die 25%. Maar het is enkel en even een toevoeging aan de vraagstelling. Wij maken ons zorgen, maar die is op zich wel redelijk. Dankjewel. Mag wel even reageren. Nou, daar zijn we alleen maar heel erg blij mee dat jullie daar ook in meedenken. En dat jullie dat bij AREO te horen hebben gekregen. Want onze oproep is ook steeds naar de wethouder geweest. Is het wel bekend bij de mensen wat er wel en wat er niet in kan? En volgens mij blijft dat nog steeds een probleem. En als je dan naar resultaten kijkt en er is maar 25% wat echt bruikbaar is. Ja, dat zijn gewoon hele lage percentages. En ja, dan kost het dus gewoon heel veel geld om dat uiteindelijk allemaal goed te krijgen. En daar maken we ons zorgen over. Als ik goed geïnformeerd ben, want ik was ook bij die bijeenkomst, komt er in het voorjaar een grote Drentse campagne waar ook de gemeenten zich allemaal bij aan gaan sluiten. Dat is ons door AREA meegedeeld. Meneer, misschien aanvullend voorzitter, want dat klopt helemaal wat u stelt. Volgens mij de enige manier is herhaling, herhaling, herhaling. En dan nog denk ik dat het niet heel erg, of dat het niet voor iedereen meteen duidelijk is.
En dat kun je niemand kwalijk nemen, omdat het ook gewoon heel erg ingewikkeld is. En volgens mij moet je daar juist voor, en daar hebben we bijvoorbeeld de Area-app waar je gewoon intypt wat voor afval je hebt en gewoon ziet staan waar het in hoort. Maar dat soort hulpmiddelen, die moeten we denk ik blijvend onder de aandacht brengen. Dat is de enige manier. En dan, dan kan iedereen die het goed bedoelt, kan ook gewoon echt goed handelen. Want ik denk dat er niks erger is dan dat je het heel goed bedoelt en dat je onbedoeld toch niet helemaal goed meewerkt aan die afvalscheiding. Als iedereen graag wil, moet het lukken. Zo is het. Meneer Bouwers, die al heel vroeg gezeind. Ja, dank u wel, voorzitter. We zitten natuurlijk bij die duurzaamheid. Maar eigenlijk val ik dan nog even terug op het vorige stuk van die kippenschuren. Moet je daar dan al niet rekening mee houden? Ik twijfel daar eigenlijk ook een beetje aan. Maar ik stel toch de vraag naar aanleiding van het CO2-gebeuren. Meneer Huizing. Ja, kijk, het hele stikstofverhaal dat. Laat ik hem anders zeggen. Waar we naartoe moeten gaan met z'n allen, en dat is wat volgens mij steeds duidelijker, is een andere visie op landbouw. Nou, er zijn politieke partijen die daar pogingen voor hebben gedaan om het gesprek aan te gaan. Dat levert dan soms wat heftige reacties op, maar volgens mij merken we wel dat daar het gesprek gaande is. En ik denk niet dat het nu aan ons is om te gaan zeggen, vooruitlopend op wat het resultaat van dat gesprek is, van dit kan absoluut niet. Ik denk als hier een ander voorstel had gelegen voor een type pluimveehouderij, bijvoorbeeld een intensieve, dat we ook heel anders wel al geoordeeld hadden. Dus ik denk, het wordt wel meegenomen, maar ja, wij kennen nog niet precies de kaders. Ik neem aan dat straks de ondernemer, voordat hij daadwerkelijk ook wat gaat ontwikkelen, nog wel even heel goed gaan nadenken van ja, ga ik nu geld weggooien of zie ik hier echt een duurzaam bedrijf voor mij? En kan ik hem dan ook tot in de lengte van jaren nog daadwerkelijk runnen? Dank u wel. Ik zag ook weer hoedemakers uitbundig zwaaien toen net, of is dat overgegaan inmiddels? Nee, dank u wel. Hoi. Volgens mij wordt er hier iets merkwaardigs gezien in die PMD-kwestie, die afvalkwestie. 100% van wat er in die PMD-bak komt, is niet te scheiden en dat is ook niet de bedoeling. Wat er in die bak zit, dat is verpakkingsafval waar de industrie zijn verantwoordelijkheid voor neemt. Dus het feit dat daar maar 25% van te hergebruiken is, dat is nu eenmaal zo. En ja, ik ben het wel eens met meneer Holtis, dat je daar niet de glijbaan van je kinderen in verknippen moet. Maar verpakkingsafval is nu eenmaal niet te recyclen. Ja, dank voor de mededeling. Zijn er verder nog vragen? Dan gaan we over. Ja, meneer Bonkers nog. Nog een hele mooie. Er staat in de presentatie en in het stuk over woon-werkverkeer dat verduurzaamd moet worden. Nou hebben wij een idee gehoord dat in Den Bosch alle ambtenaren een elektrische fiets krijgen. Dus zijn wel benieuwd hoe hier dit wordt ingevuld. Allemaal benieuwd naar en we krijgen nu het antwoord van meneer Huizing. Ik weet in ieder geval dat voor een aantal van onze ambtenaren ook met een elektrische fiets nog een hele opgave wordt. Wat je merkt is dat er wel steeds meer, en dat geldt niet alleen voor onze medewerkers, dat geldt ook voor medewerkers van bedrijven, die ontdekken steeds meer de fiets of de elektrische fiets als vervanger van de traditionele auto. Dus volgens mij is dat een prima oplossing. Maar ik denk ook voor degene die wel wat verder woont. Ik wou nou niet gaan bepleiten dat we met z'n allen maar weer heel dichtbij per se verplicht moeten gaan wonen. Die verplichting die hebben we niet. En daar moeten we volgens mij ook niet weer naartoe. Maar dan kun je ook nog wel in ieder geval het onder de aandacht brengen dat er duurzamere manieren zijn dan een grote, zware, ronkende diesel. Dank u wel. Ik denk dat het voldoende beantwoord is.
Kunnen wij overgaan tot bespreking van het stuk of zijn er nog vragen over dit stuk? Vragen? Nee. Nee. Geen vragen meer, dan gaan we over tot bespreking van het stuk. En meneer Stoker geef ik als eerste het woord. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik heb net geen vraag gesteld, omdat ik denk dat de visie die op tafel ligt met zijn integrale aanpak gewoon een hele mooie, duidelijke visie is. Maar er zijn nog wel stappen te nemen. Die gaan we ook gaandeweg het proces tegenkomen. Bijvoorbeeld de CO2-reductie van 20% in 2026 ten opzichte van 2013. Nou, daar hebben we een hele klus aan, want inmiddels zijn de nieuwe cijfers bekend dat de CO2 sinds de CO2-uitstoot wereldwijd sinds Parijs alleen maar aan het stijgen zijn. Dus in die zin kun je heel veel ambitie inderdaad met elkaar formuleren. Maar zul je met elkaar ook iedere keer moeten bijstellen om in te kunnen spelen op de actualiteit. Onze fractie spreekt in ieder geval aan dat die visie voor ligt, dat die beschreven is. Dat wij daar als raad ook een eigen rol en verantwoordelijkheid in gaan krijgen. Ik had verhuisplicht inderdaad als een van de thema's al opgeschreven. Ik heb begrepen dat de wethouder daar nog niet zo'n voorstander van is. Maar daar moet het dan misschien deze thema wel over hebben. Zoals we denken over heel veel punten nog moeten hebben die hierin in staan beschreven. Compliment voor wat er voor ligt. En ik wens u, maar ook ons allen en de samenleving in Coevorde heel veel succes toe om met de punten die hierin genoemd staan, om daar aan te gaan werken. Dank u wel. Dank u wel, meneer Stoker. De heer Wilting. Ja, dank u wel, voorzitter. Even kort. Ambitieus stuk. Het is het begin van een proces waar deze raad en nog veel raden na ons mee bezig zullen zijn. En hopen dat wij toch die terugdringing of die opwarming van de aarde toch een bepaald percentage kunnen houden. Maar als ik dan eerst ook nu hoor dat het ja, toch alweer hoger is dan dat men verwacht had, dan stelt me dat niet gerust. Dank u wel. Meneer Soppe. Dank u wel, voorzitter. Nou, voor ons ook prima visiedocument. Maar onze fractie die spreekt wel de wens uit dat de gemeente niet voorop gaat lopen met betrekking tot die energietransitie en duurzaamheid. Die genoemde jaartallen, dat mag wat ons betreft ook nog wel wat later gezien. Alle innovatieve ideeën die er nog steeds spelen. Wat betreft windmolens en zonneparken, die zijn er nu wel in voldoende mate. Behalve de kleine windmolens, waar wij zelf een motie over ingediend hebben, dat staat voor ons nog steeds de 15 meter windmolen. Wat onze fractie wel verontrust is de nieuwbouw met aanleggen zonder een gasaansluiting. Biogas en waterstof lijken toch de alternatieven voor de vervanging van aardgas. En dat transport kan prima via die bestaande infrastructuur. Dus we zouden het zonde vinden dat al die infrastructuur verdwijnt. Dus dat we daar eens in ieder geval naar gaan kijken. Dankjewel. Ik kijk de andere kant. Hoedemakers. Ja, meneer Soppe heeft het over bestaande infrastructuur bij nieuwbouw. Maar bij nieuwbouw ligt nog geen bestaande infrastructuur. Dus gasloze nieuwbouw lijkt me een prima alternatief. Afgezien daarvan, complimenten voor dit stuk. Ik kan niet anders zeggen. En wat ons betreft is het beslist niet te ambitieus. En als er jaartallen naar voren gehaald moeten worden, dan doen we daar graag aan mee. Ja, sorry, dat is politiek. De een zit ervoor en de ander tegen. Ik denk de heer Bonkers, ja. Wij vinden het een prima visie. Wij zijn heel blij dat nu de losse onderdelen die er allemaal zijn op basis van de duurzaamheid en energietransitie. Wij maakten hier al zorgen over dat het allemaal losse stukken waren. Dus daarom is deze visie die dat mooi aan elkaar sluit ook heel erg welkom. Ook net als het BBC roepen wij ook op dat we niet voorop moeten gaan lopen. Dat hebben we altijd al gezegd, ook al bij de energietransitie. Bij de RES. Dank u wel. De Partij van de Arbeid, mevrouw Jaspersen. Dank u wel. Nou, een mooi basisdocument. Wij zouden nog wel twee suggesties mee willen geven, eventueel voor in de toekomst. Bij het verder opschalen van zon en wind zouden we naar andere modellen willen, bijvoorbeeld naar een meer coöperatieve benadering. Nu worden ontwikkelingen aan de markt overgelaten en de voordelen of verdiensten belanden daardoor bij enkele, terwijl veel mensen zich wel geconfronteerd zien met de nadelen. Een benadering waarin iedereen kan meeprofiteren zou het draagvlak ons inziens goed doen.
En ten aanzien van de industrie zouden we graag zien dat hier ook gerichter naar wordt gekeken. En op het Europark liggen grootverbruikers en duurzame opwek bijvoorbeeld fysiek dicht bij elkaar. En hoe maak je daar zo slim mogelijk gebruik van? Zijn er initiatieven rond bijvoorbeeld waterstof als drager denkbaar? Bijvoorbeeld gefaciliteerd vanuit Dutch Tech Zone. Wil de portefeuillehouder hierop reageren? Meneer Bouwers, die wil eerst nog even. Dus dan geven we meneer Bouwers even eerst nog het woord. U slaat wel erg gauw rechtsaf, maar ja, doe maar. Ik zit in het midden, meneer Bouwers. Ik zit in het midden. Ja, maar, ja, nee, dat klopt ook wel. Dat hebben we wel geconstateerd dat u daar zit. Maar in ieder geval, op zich is dit een goed stuk. Maar wij denken wel dat je dit met alle nuchterheid moet bekijken. En wij wonen en leven in Coevorden in Drenthe. En we zijn nuchtere mensen. En ik denk dat we hier, ja, misschien word je er wel wat zenuwachtig van. Maar naar de toekomst toe moeten wij daar nuchter naar blijven kijken. En op het juiste moment de goede beslissingen nemen. Want ja, als wij alles willen geloven wat van Den Haag komt en van Europa, nou, dan zijn we er helemaal klaar mee. Maar dit stuk is van ons akkoord. Waarvan akte? En ik denk toch dat meneer Huizing nog reageren wil. Dat klopt, voorzitter. Heel graag. En dan doe ik dat, als u mij daar toestaat, even iets breder dan alleen de vraag van mevrouw Jaspersen. Als ik de jaartallen hoor, dan denk ik dat we met de oplossing die we hebben gevonden in de jaartallen die we benoemd hebben, dat we een mooie polderoplossing hebben. Waarvan ook voor mij geldt dat geen jaartal in beton gegoten moet zijn. Dus dat zowel op onderdelen een beweging naar voren, en misschien is het ook wel verstandiger om op een enkel onderdeel te zeggen van nou, als we hetzelfde resultaat 2 jaar later kunnen bereiken, maar nog steeds ruim binnen de 2050 zoals die landelijk gesteld wordt, dan moeten we daar misschien maar ook de middenweg in gaan zoeken. Het belangrijkste voor deze visie, en dat gaf de heer Bonkers ook aan, is dat je duidelijkheid schept over de paraplu, zeg maar, het overkoepelende, de samenhang die er ligt. En dat je op de onderdelen, in ieder geval de grote lijnen, nu voor iedereen duidelijkheid creëert. En dat geldt bijvoorbeeld ook bij ons intern, als het gaat om de voorbeeldrol. Dan ligt daar nu gewoon duidelijk vast, als uw raad tenminste instemt. Maar ik heb zo het vermoeden dat dat gaat gebeuren. Dan weet iedereen hoe die in zijn eigen vakgebied, hoe die ermee verder kan gaan. En dan kunnen we er echt aan gaan werken om die duurzaamheid als way of life te gaan zien. Om die echt tussen de oren te krijgen in alles wat we in het dagelijks werk en in het dagelijks leven doen. En daar bij dat duurzaam denken hoort wat mij betreft ook vooral niet hals over kop opeens van alles gaan doen. Omdat we het beeld hebben, oh help, we moeten overschakelen naar duurzaam. Dus nou, misschien ook ter geruststelling van mijn collega's aan de linkerkant. Dat betekent dus ook dat je een auto niet opeens hals over kop moet gaan inwisselen. Maar je daar gewoon als er een geschikte mogelijkheid zich voordoet en je gaat rondkijken, dan zou je het alternatief kunnen afwegen. En zo moet ik als portefeuillehouder duurzaamheid ook bekennen dat ik ook in een weliswaar kleine, maar nog steeds diesel rondrij. Omdat ik ook gewoon net als iedere mens de afweging maak van ja, hoe pakt dat financieel gezien uit. Dus volgens mij staan we er met z'n allen ook zo in dat je moet het tussen de oren hebben. En als het moment daar is, denk dan aan het duurzame alternatief. En dat willen we graag aan iedereen ook meegeven. Als het gaat om de infrastructuur voor aardgas. Ik denk dat terecht is de opmerking van ja, het zou zonde zijn als die helemaal blijft liggen. Omdat biogas, en ik weet niet of biogas nou de brandstof is die we, of de energiebron die we over in 2050 nog steeds hanteren. Of dat hem is, maar in ieder geval als transitiebrandstof heel erg geschikt is. Waterstof lijkt wat betere perspectieven voor de langere termijn te hebben. Dus daar kunnen die gasleidingen nog mooi voor gebruikt worden. Wij zijn ook wel aan het kijken als het gaat om nieuwbouw van ja, is het nou wel of niet verstandig om nog gebruik te gaan maken van de ontheffingsmogelijkheid. En de heer Hoedemaker heeft ook al aangegeven, ja,
je moet je afvragen of je dat nog wel zou gaan willen. Dus ik denk dat dat pas gaat gebeuren als we meer duidelijkheid hebben over hoe zien wij onze warmtevoorziening voor de toekomst. En als die bij waterstof ligt, nou, dan zou je nog de keuze kunnen maken om toch een ontheffing te gaan aanvragen. Waar we nog wel mee zitten, als we de stelregel hebben voor wind en zon, houdt het nu op. Ja, zeker als je waterstof wilt gaan toepassen in de toekomst, dat zal ook geproduceerd moeten worden. En daar is toch de schoonste manier om dat dan te gaan doen met die duurzaam opgewekte elektriciteit. Dus daar, dan zal ons landschap nog verder gaan veranderen en dan zullen we daar ook gewoon een goede oplossing voor moeten gaan verzinnen. Volgens mij heb ik dan alle punten gehad, behalve de vragen van mevrouw Jaspersen. Meneer Hoedemakers wil even interruperen als ik het niet erg vind. Ja, voorzitter, zegt de wethouder hier nu dat het aanvragen van een ontheffing bij nieuwbouw in de gemeente Coevorden usance is? Nee, nog niet. Ik zeg dat wat mij betreft is het geen uitgemaakte zaak dat we dat wel gaan doen. Ik denk dat het heel verstandig is om dat goed op een rijtje te zetten. We hebben niet voor niets niet meteen gezegd toen die mogelijkheid werd geboden van ja, dat gaan we doen. Wij vinden dat je dat gewoon echt gewoon goed moet afwegen. En op dit moment is het zo bij alle nieuwbouwhuizen dat daar gewoon volgens het principe gasloos gebouwd wordt. Dank u wel. Gaat u verder in de huizing? De energieopwekking gaf mevrouw Jaspers aan van nou, dat zou mooi zijn als daar een manier komt waarin iedereen kan mee profiteren. Nou, dat is ook al de manier waarop daar in het klimaatakkoord over gesproken wordt. Hoewel termen als 50% participatie, die roepen ook nog wel wat vraagtekens op. En die vragen ook wel een houding van bijvoorbeeld inwoners en van bedrijven om daar ook wel voor open te staan. En om toch ook wel in zekere mate te accepteren dat daar dan dus wel een verandering van het landschap ook plaats gaat vinden. En die, voor sommige mensen wordt die verzacht als je ook een voordeel hebt van een park. Maar voor sommige mensen zal dat niet zo zijn. Ja, en dat is dan wel de grote lastigheid waar denk ik op dit moment iedere gemeente mee worstelt. Hoe ga je daar dan mee om? Want je maakt het nooit iedereen naar de zin op dat gebied. En iedereen wil wel graag, of iedereen, veel mensen willen graag meewerken aan een energietransitie. Maar ja, het liefst dan toch bij de buren. En liever nog wat verder weg. En de vraag over waterstof als drager. Zeker voor de industrie als grootverbruiker. Ik denk inderdaad dat het goed is als je gaat kijken naar die kansen die daar liggen. En ik weet ook dat bedrijven daar al naar aan het kijken zijn van als je een grootverbruiker hebt, iemand die warmte nodig heeft en iemand die juist veel restwarmte heeft, ja, dan is dat ideaal om dat aan elkaar te gaan koppelen. En dat, ik denk dat waterstof als drager heel goed kan werken als je ergens energie over hebt en dat moet transporteren voor gebruik op een ander moment, op een andere plek, dan zou waterstof denk ik een prima optie zijn. En dat, dat past misschien binnen DTZ, maar dat Dutch Tech Zone, voorzitter. Dat past ook, denk ik, binnen allerlei andere initiatieven die op dit moment ook in Noord-Nederlands verband lopen. Dankjewel. De heer Bonkers wil nog even het woord. In de vorm van de duurzame energie, wat mij heel erg opviel was dat de stoomturbine op het Europark niet is aangemerkt als hernieuwbare stroom of duurzame stroom. En ik denk als die wel wordt meegenomen dat wij als gemeente Coevorden ver uitlopen met het opwekken van duurzame energie. Ja, volgens mij staat ook in dat rijtje de FAM in Wijster inderdaad niet. Die staat er wel in. Dan kun je daar nog een discussie over hebben of energie uit stoom niet heel erg duurzaam is. Volgens mij hebben we hier een mooie voorzet om eens iets te gaan uitzoeken nog. Dank u wel. Ik kijk rond. Ik heb veel complimenten gehoord over dit stuk. Ik proef eigenlijk dat dit een hamerstuk kan worden. Heb ik dat bij het goede eind? Ik zie iedereen bevestigen en knikken. Ja,
Dat wordt een hamerstuk in de volgende raadsvergadering. Dan gaan we verder. Punt 12. Onderwerp financiële verwerking ontwikkelingen 2020-2023. Voorgesteld besluit. De financiële verwerking van de ontwikkelingen bij de programmabegroting 2020 en meerjarenraming 2021-2023 vertaald in begrotingswijziging nummer 1-2020 vast te stellen. Mag ik iemand hierover het woord geven? Nee. Dan gaat dit ook een hamerstuk worden. Eén vraag, ja. Wij hebben verder geen vragen, maar wat ons betreft kan het ook wel een hamerstuk worden. Maar wel even onder nog het voorbehoud van het bermbeheerplan. Hebben we ook al bij de begroting bespreking gezegd, maar die opmerking willen wij nog wel plaatsen. Goed, dat nemen we mee, die opmerking. Verder niemand, dan gaat het hamerstuk met medeneming van die opmerking. Punt 13, voorstel van het college om opnieuw vaststellen van de verordening. Nee, dus ik zit er één, twee omgeslagen. Ja. Onderwerp decemberwijziging 2019. Voorgesteld besluit de decemberwijziging 2019 vertaald in begrotingswijziging nummer 8-2019 vast te stellen. Iemand behoefte om hierover te praten? Nee, dan gaat hij als hamerstuk naar de volgende raadsvergadering. Dan komen we agenda punt 14. Onderwerp controleprotocol en normen en toetsingskader 2019. Voorgesteld besluit kennis te nemen van het normen- en toetsingskader 2019. Iemand die hier iets over wil zeggen? Nee, ik kan aannemen dat het een hamerstuk mag zijn van u. Ja, hamerstuk voor de volgende raadsvergadering. Agenda punt 15. Het onderwerp is opnieuw vaststellen verordening werkgeverscommissie en intrekking delegatiebesluit werkgeverschap raad. Voorgesteld besluit de verordening werkgeverscommissie 2020 vast te stellen. Hier iemand over? Niemand mag aannemen dat dit ook een hamerstuk mag zijn in de volgende raadsvergadering. Ja, hierbij besloten. Dan kom ik aan punt 16. Het voorstel van het seniorenconvent in zaken fractiebudgetten 2017 en 2018. Niemand hierover het woord? Nee, niemand? Ja, meneer Wilting, vooruit. Nou, kijk, ik zit hier nog maar net. Avond. Ja, nee, maar... Nee, u begrijpt wat ik bedoel. Ik heb die stuk eens doorgelezen en gekeken, denk ik. Wat er dan dat bedrag waar wij op die begroting daarvoor hebben staan, niet enorm veel aandacht aan besteed. En zijn die kosten dat allemaal waard? Dat is mijn enige opmerking die ik erover heb. En verder is een goed stuk, daar kom ik helemaal niet aan. Dat is de enige opmerking. Nou, dank voor die opmerking. En wellicht dat het volgende keer anders gaat. Maar moet eens kijken. Maar het stuk was in orde. Ja, dank u wel. Ik neem aan dat ook dit stuk met een hamerslag in de volgende raadsvergadering vastgesteld kan worden. Ja, dank u wel. De lijst van toezeggingen, agendapunt. Is hier iemand over die... Ja, er komt iemand aan. Dus er is vast iemand die hierover gaat spreken. En dat is de heer Slomp van de Partij van de Arbeid. Doe maar rustig aan. Bordje hoeft niet meer, want ik weet dat je Slomp heet. Ja, hier zitten ook mensen. Ja, zaal vol. Nou, zo kan hij wel weer. Doe ik mijn hele avond de best en dan krijg ik dit nog als afsluiter. Nou ja, vooruit. Mevrouw Katenberg. Dank u wel, voorzitter. We hebben bij de lange termijnagenda of de lijst van toezeggingen een huishoudelijk document gekregen. En wij denken dat het goed is om deze werkwijze eens te bespreken in de agendacommissie of het seniorenconvent. Want we vragen ons bijvoorbeeld af, de Griffie beheert de lijst, maar is het ook mogelijk dat wij kunnen zien wat er in de laatste periode is veranderd of wat de voortgang is van bepaalde onderwerpen op de lijst. Dan hoeven we dat hier niet allemaal na te vragen. En ook als voorbeeld, wanneer gaat een onderwerp dan van
openstaand naar afgedaan. Want volgens ons is bijvoorbeeld nummer 78, zeker na de informatiebijeenkomst over de rondweg rond Sleen afgelopen week, nu wel afgedaan. Het lijkt me inderdaad heel goed dat we even in het seniorenconvent daarover praten. Ja. Gaan we agenderen. Dank u. Wie, ja, toch nog, meneer Slomp, heb je tijd gehad even, hè? Omdat mevrouw Katenberg voor wilde, dus ga je gang. Zeker, dank u wel, voorzitter. Ik ben inmiddels georganiseerd. Ik heb een vraag over toezegging, en dat was een motie 79, compensatiemogelijkheden overlast windenergie. Dat ging over het opnieuw ter beschikking stellen van compensatiebudget voor wijken Hege, Vosmaarten, die kant van Koevorden. En het jaar loopt op zijn einde, dus wij zijn benieuwd hoe ver het college daarmee is. We hebben zeer recent nog een gesprek gehad met een vertegenwoordiging uit de wijk De Hege, die een aantal suggesties hadden. En die zijn we op dit moment nader aan het bekijken wat daar een zinvolle van is. Maar die zijn goed aan het meedenken. Prima, duidelijk denk ik. Nog één. Ja. Ja, dank u wel. Dan had ik over 95, dat is de motie terugdringen kinderarmoede. Daar heeft het college een opdracht richting kaderbrief. En wij zijn benieuwd of dit ook voldoende op schema ligt om daar bij de kaderbrief straks iets zinvols over te kunnen zeggen. Meneer Huizing. Ik durf u daar de stand van zaken nog niet van aan te geven op dit moment. Dan kan er wellicht ook nog even. Kunt u die informatie wellicht niet uitgebreid hoor. Dus, ja. Als het goed is, is het goed. En verder sluit ik me graag aan bij de opmerking van mevrouw Katenberg, want wij zien ook tal van toezeggingen die volgens ons in principe gewoon zijn afgerond. Nou, we zitten in het seniorenconvent met z'n drieën, dus ik denk dat we dat even door moeten nemen volgende keer. Ja, ja, er zitten nog een paar meer in het seniorenconvent, niet alleen bij drieën, sorry. Oh, wat maak ik weer een fout. Maar goed, als voorzitter, ja, ik heb het goed gemaakt, hè. Ik denk dat ook deze lijst van toezeggingen wel met hamerslag in de raadsvergadering vastgesteld. Niet? Dat wil je niet? We gaan eerst moet je in orde zijn. Die gaan we aanhouden, deze lijst. Ja, volgens mij beslissen we er niet over. Komt gewoon ieder kwartaal terug op de agenda van de commissie. Okay. Ja, het volgende kwartaal zorgen dat die in orde is, laat ik het zo zeggen. Goed. Dat was de lijst van toezeggingen. We gaan nog een zwaar punt. De vaststelling van het verslag commissie 5 november 2019. Is iemand hier nog die hierop heeft? Dan kunnen we die vaststellen bij deze. En dan komt het punt 19, de sluiting van deze vergadering. Ik dank jullie allemaal hartelijk voor je inbreng en ik wens jullie wel thuis.